3 down, 2 to go in vierde nacht. Jan Bensiman had de camera op de schouder. Marten Wiebinga had alles hier weer in de cabine geïnstalleerd. Zorgen dat alle camera's werken, alle microfoons werken. Timo Brinkman zit onder de knop en die gaat de hele nacht skekeling. En Gerard van der Veer had er weer voor zorgen dat alles en iedereen te plak is. Op het goede moment, op het goede plak. Inclusief mijn volgende gast, Jack Bottleneck. Hij komt eraan. Ik hoop dat het erom komt. Ja. Hoi. Hey. Zal ik die nooit horen, Jan? Ah, jongen, ik ben zo handig met gitaar. Ja? Hoi. Hoi. Ik ben Bart. Hoi, Bart. Hoi. Kijk maar, wat hè? Ja, De King zijn ze op Facebook. de King, is het zo? Ja, ik ging die Graceland wat oors voorstellen. Ja, ja. Een mooi hakje, hè? Maar er is maar één echte King. En er is een surrogaat King. En dat is dan een surrogaat Graceland. Heb je daarop horen? Ja, geweldig, man. Ja. Mooi, hè? Zet het spul binnen, Jack. Nou, daar gaan we. Ja. Zie ik je maar een plakje waar het kwijt wordt? Zullen we het eerst maar even in de hoeken kakken? Best. Goed. Ja? Ik zei voor Jack, hè? Ja, Of is het Johan? die is me onder de kont plakken bleuren. Ik ben het al wend. Ik Ja, ben het hè? al wend, ja. Ja. Hoe neemt hij zelf? Was hij voorsteld Jack of Johan? Ja, nou, op het hele Denk steeds er maar. meer Jack, want het is Ja, hè? heel erg verwarrend maar op het podium. Hè? Ja. Maak je wel even Ja, opzetten? tuurlijk. Tuurlijk. Leuk. Ja, als je met soundcheck en Johan is dus ook een Johan. Johan Keus, die, Ja. die muziekmaat. Ja, en Ja. Johan, Mike, nou, dan we beide wat tegelijk en dus we hadden mij gewoon Jack. Ja. Ik vind het dus wel fijn dat ze mij gewoon Johan nemen, ja? Oké. Heel deze sideboy Johan en de familie. En, maar, Maar als er ergens nou op een of andere officiële gelegenheid komt bij mensen die ze net kist, dan, als er nou bij mij komt, dan heeft hij dan Jack of Johan? Net dat ik een officiële gelegenheid ben, hè? nou, als ze net weten dat ik muzikant ben, dan ben ik gewoon Johan. Ja, ja, ja. Hè, maar de meesten die had op het heden al in de gaten. Ja. Vanmorgen weer de hoen ontsnapt. Oh, dat is de hoen van die zanger. Hoe heet er ook alweer? Jack? Ja, Ja. En hoe heet die hoen? Famke. Famke. Ja, maar nou wel even oorloeren voor het wijs. Ja, ik heb een stukje op Facebook voor een moment. Fort West? Ja, wees nou. Is je dus, kwijt? hè. Lees ik hier als eerste naar beneden en een koffie zetten en zo goed de telefoon. Ja. Hoe een peesje letten, ja, dan had mijn dame het in de gaten, hè? Ja. Nou, dan mag het hele dorp weer Ja. uitploegen. Ja. Maar we krijgen het hele steeds sneller. Waarom? Want ze weten nog van water is. Dus, Maar is het een jonge hoen dat... nee, hij is al eerst 15. En dan haalt hij dit nou, ja? Ja, dan haalt hij dan het was. op onbewaakte moment. Ja, hè? Ja, dan piekt 7 minuten. Komt ik wel weer om, maar ja, kan ik de eer in worden. Hè? Ja, bliksem. Dan is de hele maanden weer in Noord. Ja. Wat wil je ook nog? Het is ook al 15 jaar die hoen? Ja, ja, van Purple was zo'n beetje. Oké. Ik is 18 jongen wezen, denk ik, toen ze kregen. Ben je dan niet bang als een hoen zo oud wordt, als je denkt van het hoort daar eens een keer op? Ja, want je wordt zo, uw mem, dat wist misschien wel, hè? Uw mem die kreeg een nierstregel in kanker. Ja. En de hoen tegelijk. En nou, toen hebben we natuurlijk pakst alle hulp aan, hè, met uw mem. En, Ja. en daar had ik het nooit net mee eens, die huismem dus bijvoorbeeld preventief bestraald op de hersenen. En dat praten sowieso aan dat dat heel verstandig weer. Maar eigenlijk weer het experimenteel. Echt weer? Hè? Ja, dus uw mem weer Waar zit haar kanker dan? in de longen, eigenlijk longkanker. Maar waarom wil je dan preventief in de hersenen? Ja, dat wie dan preventief zijn, dat wie dan beter. Oh? Nou, dat is dan in zijn academisch ziekenhuis en dan neemt ze dat aan, dan pakt Ja. alle hulp op. Ja. Maar de laatste 2 jaar is mijn geheugen van goudvis, Echt, hè? die 4 seconden. Nou, en toen, ja, en toen zit het had dus bij het jaar kanker. Ja. En dan nog 3 of 4 jaar hier, maar je boort het nou zo'n jonge hoen en Ja. nog geen pina en ja, het lijkt het meer beter. Gewoon, Ja. let het maar gebeuren. Ja, je zei ook wel, als een hoen hier op een huis, er komt lucht binnen, dan is het samen gebeurd. Ja. Nou, dan had ik mijn zin uit die. Die kennen nog steeds mooi broodje. En, ja, ze slept wat meer, maar
als je het wel had de run had, dan kun je straks nog maar achterom. Ja, maar, De hoen had het doel hebben. de hoen had het wel eens. Ja. Ha, Hoe vindt het je? leuk. Ja? Ja. Je ziet hoe heet het? Waar wie het nou? Hoe heet het? Posthuis. Ja. Ik zei het je wel, en we gingen hier de hele jongen op zetten kennen. Dus de baas dat je heen moest. Nee, maar het is wel even omschakelen. Dus is er in totale rust, hè? Ja, ja. Ja, dan knalde er in een woorden, ga ik naar een bombel. Ja. Ze ben correct op hol. Nou, klok was niet horen, hol ze op. Ja, wist ik net. Want ze dat ben, niet doen. ik kwam hier om Jan heen en toen, vanaf Jan tot Johan gaan ze continu maar die straaljagers op Vleeren west en bombarderen en mitrailleurvuur. Ik denk we gaan dan even op een duintop zitten en dan show er even naar. Ja. Maar dan komt ze binnen en ze hard op. Nou, dan weten ze hoe ik het denk. Ja? Denk ik. Ja? Ja. Dat hoeft ze net? Nee, ik maak er niks van. Nee? Die vliegdagen daar, hè, pure propaganda van het oorlogstuig. Iedereen zit altijd te zeuren over het geweld in de wereld. Ja. En dan komen ze met zo'n joint fight striker om en iedereen steert maar te klappen voor de massamoordmachines en die heelslurpers. Maar ik ben hier op aanvliegroute. Ja. Dus ik moet hier een opname doen aan thuis. Dan ik was zo'n vliegmachine er terug. Ja. Dat ik nu blij dat het gebeurt hier. Hè? Ja. Dus ik denk dat Lies hier even heen de balen had. Zo dan. Hier komt er om. Nou ja, het mooie ervan is, want eigenlijk baal ik van die kringen. Want ik woe eigenlijk zien laten hoe mooi stil het hier is. Want Ja. het is zo lekker. Ik zie het, zitten ze op die duik. Ja, kom eens even mooi. Dan maken we maar net praten tegen je. Nee, nou dat is eigenlijk het plan. Ik Ik denk denk dat nog je een even... boekje lezen. Ja, nou dat kennen we de hele jongen aan. Hier heb je ook nog wel werk hoor. Ja. Wil het hier net van niks komen? Oh, ja, kabels en tred. Maar het is zo mooi, vind ik. Stil, hè? Een roofvogeltje. En die hing het er, volgens mij alle jongen. Ja, Want hè? die had ik juist de jongen en jij juist de jongen. Ja. Misschien hadden ze wel een vast territorium of zo, weet ik ook niet. Het kan natuurlijk, maar ben ik nog ook weer net. Maar Nee? ik kan er wel van genieten, ja, ik vind het wel mooi altijd. En had ik verstonden van anders wist wat welke vogel is? Nee, Wist je nee, wat hij nee. vlucht? Nee, geen flauw idee. Nee. Het zou een zeevogel zijn. Nee, maar Nee, volgens mij is het geen zeevogel. zoals roofvogeltjes kijken er meestal wel uit, ja, en ik maak graag visje, hè? Ja? Dus ik ben al wel zwier het water. Ja. Maar ik zei het je eens, ik ben een beetje dom geweest. Hoe Want dan? ik had 2 alleen, had ik een PC-hengel cadeau gekregen. Ja. En dan zei ik juist met het orenframsje zitten, je maakt even een kampfjurkje of zo. een Ja, tikje. maar niet gericht. Ik zei, wat hier nog mooier was, dat ik even een hengel hier uitgooien koeien. En dan met hen waskadel hier, Ja. maar dat kan me te laat niet zijn. Ja, jammer. Dan win je juist die 2 visjes. Ja, pakken ze wat. Dat gaan we net vregen. Want ze winnen op een gegeven moment weer voort. Maar we gaan in ieder geval geen vis van hun krijgen. Oh, nou, ik ben net. Nee. Als ze gaan niks vangen, als ze ben even geweest. Maar er is dus weer wettervisjes uit. Maar Ja. dit is zoutwetter volgens Ja, mij. daarom. Maar zo ik hier zeehengels kregen en die had ik Oh, ja. dan nooit broekt. Oh, dus dat wie vertellen dat wie niet Ja. in de buurt was als zeevisje. Ja. Dat is een mooie primeur hoor. Ja, nou, Ja, misschien hier weg nog wel wat van, beginnersgeluk. Ja. Ja, ik is een hutting net een angel van die regel hier. Nee, maar- nee, maar Ja. hier zat er om je heen. Ik zou denken, hou ik doen. Ik heb 2 prachtige Ja. zeehengels gekregen. Ja. Maar zo'n man nou, die moet nou wachten tot het water weer opkomt en ja, dan kan die net verder. Of zo. Ja. Of er moet een sleeboot onrukt worden. Nee, maar die leidde juist ik al. Dus ik denk dat hij het prima had, nooit zin had. Of hij is er net meer. Dat ken ik. Misschien is hij er wel bij Delft al. Ja, Hij leidt er ja. al meer dan die. Checken we dat joert ook? Nee hoor. Wat 4 in. Als het zin als dan meisje erin, dan kun je erin. Maar dat wetter komt nou op, hè? Ja, ja. Dus over een uur had hij wetter om een boeg heen. En jij Ja. er al, denk ik. Dat gaat best wel hut. Maar visken zo vaak? Graag? Laatste tijd, ja, wat het, jaren en jaren. Want zo, ik moest toen aankijken, hè, dus ik zie het thuis. Ja. Toen had ik dat hondje gekregen dus, Ja. hè, die is ongeveer lekker hard als dat ik clean ben. Ja. En dan ging ik ze altijd mee, dag en nacht naar de veert, snoekbeestje, hiel. En het hondje is opgegroeid in de velden en bij de Darke Marie. En, Je had een mooi leven. ja, ja, dan nou is minder. Zijn leven sloeg om, hè. Ja. In één week muzikant, Ja. officieel dan. Oh, dat gaat ten koste van het hoentje. Ja, die kreeg nog wel minder aandacht. Ja, Ja, niks. wel gauw even alleen. Ja, ja, ja. Laatst niet zeker in een hoofdpop, maar dan kon ze niks om doen, dus dan doet ze het onder de douche. Ja, maar zo lang hier zal alleen zetten. Ja, Dus ja, dat ja. als die jongen erbij hebt. Ja. Dat is wel sneu, die muziekcarrière van die, van dat beestje. Wat hond, ja. Ja, ja. hoor die. Ja. Ja.
Had er net een oplossing voor? Dat hoentje had die goede oppas? Uw jongste jongen, hè, ik ben dan nu al 15 jaar stiefheid dan. En de jongste jongen ben het nou ook op mezelf. Nou wel lang voortbrengen, brengen we daar even een weekendje heen. Ja, en anders komt een van de jongens wel even dalen en pestilletten en brakjes aan. Ja. En als dan bij thuiskomst? Je bespringt me voort. Ja, hè? Ja, sabliet. Morgens van het bed al eerst de hoen hebben geroepen, hè? Ja? Ja, Lisa zei wel eens, de hoen kon wel eerst komen bij die. Maar ja, zo had ik eruit gebracht. Bij de trapdeel kwam, dan stier ze al de trappel hier. Ja, hè? Ja, dat is altijd zo belangrijk. Ja. Het is eigenlijk een heel skoft. Ik denk dat ze al 15 meter is. Dus ik was zo'n 20 toen ik aankeek, weer in september 42. Het hoentje is van 13 februari. Ja, ik word 14 nu. Ja. En had die hoen ik omskaft om die proces te helpen? Had dat beest een functie in hoorn of is het afval dat het op hetzelfde moment kwam? Waarin we niet onder? Ik werd mijn gevoel omgaan kennen, Ja. maar ik heb altijd zijn van, nou, hoort dat ik mezelf een beetje raden ken, Ja, dan wil ik een hondje hebben. ja, Nou, en ik kon nou weer aardig met mezelf raden, dus dan kon ik dat hondje ook wel hebben. ja. Had me altijd leuk lijken, een eigen hondje. En had het die geholpen? Ja, jawel. Maar dan moest wel een huis, hè, het hondje er. Ja, ja. En dan moest wel een bepaalde regelmaat aanlezen, want Ja. het hondje met zijn behoefte ook doen. En Ja. met zijn aandacht hebben. Ja. En het is gezellig. Ja. Het is nooit stil in huis. Nee. Het hoentje zwaar van structuur, Ja, aanleiding. ja. Wat is een soort hoentje? Maar hoe groot is hij? Het was de beker. Ja, oké. Dus een mooi hoentje. Nee. Ja, het is wel een hondje groter op kijk naar. Nee? Past ook net in mijn huis. Ik ga maar een heel iets keetje. Heel iets keetje. Waar gaan we zitten? Binnen of boeten onder de tafel of op het stromen? Zeg maar. Nee, Doop is mijn gast. Ja, De daarom. regel is dat dus zo doe jongen. best baas. Nee, nee. Nou, de ik maar regel eigenlijk- is, Doop moest alles bepalen. Oh, nou, En ik dat- moet hij een beetje verzwaren hier. Dus Doop moest ik maar zeggen, hey joh, breng me gewoon even een kop koffie of een borrel of ik wil nou naar binnen om de boeten, dat is van die. Nou, de barrel Dus- doen we even een beetje hoor, want ze hebben hier een peltjes van me. Ja. Maar ik doe hem wat voorzichtig, want ik zit op een penicillinekuur. Man je naar de dokter was ik hier wel ontsteken. Oei. Dat ik denk er een beetje om mee. Ja. Ja, maar misschien dat ik jou uit en ik zei even 1 of 2 blikjes. Hè, dat heetjes, wat Ik heb geen blikjes. Nou, flesjes zie ik op van. Dat mag ik wel. Ja, maar Oké. kijk wel. Oké. En beginnen we nou met koffie, thee of wat oors? Zet een bakje thee? Ja. Ja? Ik kan niet hebben een bakje thee. Best. Nou, dan Maar- zet ik thee voor die en dan zie ik een stelplakje met zo'n wijze worst of was het met warm worst. Maar Ja? drink zelf ook even wat, denk ik. Ja, tuurlijk. Als Ja, zo oké. thee drinkt, dan ik het ik. Oké. Ja, ik wil wel van die zware hier, maar ik pas ook een beetje op mezelf. hè? Ja, en wat was pas ik wel op die. Nou, dan komt het altijd goed, jong. Krijg er een bennetje. Ja, Best. ik ben een beetje waar ik bedaren ben. Best. Dan maak ik thee. Oh, maar ze hier wel een punt. Maar, Nou, dat vraag ik van juist. Ik vind het de namen telkens aan. niet correct. Ja, Ja. de bank met inderdaad die kant uit. Maar we meer omkeren. Nee, dat we niet. Nee? Nee, maar ze hier wel een punt. Zeg hier wel een punt. Ja. Maar daarom zei ik architecten. En Ja, wij zeker. net. Ben wij maar eens domme half keer beter geweest. Daarom. Prachtig. Maar als het hem jongen nou al even, denk Jester. Ja, ze nou en dan heel even spieken hoe het er hier rond tag wordt. Ja. Nou, ik zei het zo, ik zo, oh god, dit wordt wat. Want dit ben al je geleerde mensen met die heb geen gesprekken en ja, daar is je eigenlijk net zo bekend om. Nee. Lisa zei al, verdomme, in al die 15 jaar als ze nooit een kwartier met me praten, dan ik een jongen horen met vreemde kerels heb. Ja. Ik zei, ja, maar ik heel jaar zijn. Ja. Maar is dit net bekend om geleden gesprekken? Nee, ik ben net zo. Maar wat voor gesprekken is dit wel bekend? Ik ben, weet ik net, ik hou hoer altijd een beetje. Nee, maar toen Dus- ik kan wel even praten. Ja, maar dan ik, gaan we ben de hele net, dag gewoon naar horen. ik ben net hier met Jip en filosofie en weet ik het wel net. Nee. Zo dat ik kom, wat uit het Noorhoekje aan Maar, de eerste tank. Het leuke van die, wij kennen elkaar helemaal net, maar ik had hier wel eens 2-3 keer zijn de gauwigheid even getroffen bij de omroep. En dan begint het direct te praten met mij. Terwijl het mij helemaal niet kost. Nee, Dus dat is wel heel, Ik lul altijd. dat is heel makkelijk inderdaad in zijn contact lezen. Ja, we kregen wel contact Ja. altijd. Op Ja. een boord eigenlijk. Voort op een fans trouwens, een Ja? goed vriende man. En die vond dus op het Willemlijst bij wie. En, Ja. nou, wat gaan jullie doen dan? Nou, dit en dit. Ja. En nu weer een gesprek wat stil. En, wat heb jij een mooie stem? Zeg ik. Zo, hier dat alweer op de telefoon opzag. Ja?
Dan bel ik niet eens even naar huis. Haast fans maken ze lezen, want in één weet al je vriendschap verzoeken. Naar Nijmegen, Breda. Echt, En ik ben reclame voor je aan het maken, zit die kerel. Ja? Ja, cool helemaal niet. Cool. Nou ja, dus die vlotte babbel van die had ik een functie, begreep ik wel. Soms wel, soms slaagt het, maar het misleert het ook wel eens. Ja? Ja, Hoe dat? Als het Nou, muziek is de praat zit mooi zijn, dan krijg je geen reactie? ja, of het grapje valt verkeerd. Ik krijg ook wel een leuke kap, maar Ja? ik bedoel het net kwijt. Ja, maar ja, wie ben wat waard, wie ben wat bot in uitspraak. Ja. En een oor denkt wel eens van die schelpt me uit of je vlokt of... Tuurlijk denkt dat het een aardigheid hier is. Ja, zo, dan maken ze een grapje en dat Ja. valt wel eens verkeerd, maar Ja. iedereen wel eens net. Maar woordpikken had het vaker als oren mee. Ja, ik denk het wel. Denk het ik. Ze meen ik altijd dat Lisa en ik ruzie gaan. Ja, hè? Ja, zo bord praten we. Ja. In Hollanders in Eren klinkt dat als ruzie tegen. Ja. Maar ik eigenlijk wil roken voor de camera. Ja hoor, hè? Ik vind eigenlijk dat je zelf wel hier in het huis kan roken, mooi voor mij, want ik ben de baas. Oh, Dus en ik vind dat het mooi. maar dat ik weer de baas toch? Oh ja. Dan is de vrouw. Gaan we de eerste mister al in de boezen. Wat roept dit hier lekker, hè? Mooi, hè? Was ik zoeker in de twee? Jawel. Jawel. Als ik zin in een gevulde koek, Nee, hè? want ik zit hier al 3 dagen met een gevulde koek, maar ik is het net kwijt. Ja, ik ben er net zo wij van. Nee? Nee, Oh, we ja. gaan niet eens even lekker zitten eten op je kasten daar. Dus ik had het boek nog vol. Maar bij is genau, ja? Oké. Wat had je gewoon? Een kindermenu gaan we gewoon wel een lijst lap. Maar ze gaat daar heel lekker eten. Ze had er, ik had er een lekkere zalm en hoorn en Ja, dat soort maar ik dingen. natuurlijk de breide kaarten. Ja. Nee, maar ik eet op het helemaal litse bitjes. Ik ga die kuur en dat eten, dat valt net helemaal Nee, hè? goed soms. Dus ik eet zo nou en dan even een beetje. Kist er ook op een longontsteking? Ja, maar aardig minder dan zo, ja? Ja, hè? Ja. Ah. Maar het knapt nog wel een beetje op. hè. Oké. Ik zit nu op het tradderdij. Dus de vuile pine er wat uit en dan kregen we wat lucht. En Ja. het komt nou aan wel wat goed. Maar wel veel dat het altijd weer omkomt. En de dokters zijn nog een 9 weken net door, maar het wegkomen. En dan zullen ze waarschijnlijk een stootkuur pretnison of zo doen. Dus dan hoop ik ook het vergoed van af ben. Maar zal ik nog wel eens keer van vroeger wijzen, denk ik. Een beetje. En maak je het roken in het bank dan, als longontsteking had? Nee, het roken is mijn haarbeet. Ja, hè? Dat is eigenlijk het enige wat ik nog ga. hè. Ja. Ik moest alles staan letten. Ja. Methadon, valium, heroïne, cocaïne, neem maar op. Op Ja. laatst was het alles. Hè? Ja. Zo, en dat is al hier de door uit. Ja. Maar ik heb wel eens mijn momenten en nou, dan pak ik een peukje. Ja. Hè. Maar is dat roken dan, zeg maar het laatste was de vasthouden was dat het viel als de oors alles kwijt bent? Of is dat iets, Nou, dan- waar sta ik nog wel van afwollen zo? Ja, ik wil er wel van aan. Ik wil Ja. er wel van aan, maar het gaat gestaag. Ja. Ja, als nou Lisa haast, hè, mijn vriendin, Ja. die had in september het, die zei me maar eens om voor de verdomme, ik meer Jackie, vloeien weer op. En dan had ik me nog zitten gezeur hoe dat gerookt. Je had het al gehoord, had dat je het nog net weer ook net. Stoer. Maar na een week weer zo zijn mensen en ik zei, ik zet morgen aan de koffie en dan gooi ik een pak tabak in het filter, want ik was meer wat te cranky met die nicotine gebruik. Ja. Maar ze had trots uit. Oké. Dat, Ja. Nou, dat is een mooi voorbeeld. ja, je weet het Ja. wel. Ja. Maar ik rook al aardig minder, ja? Ja, hè? Aardig minder. Maar is het een issue bij die, dat ik zo er graag afwollen? Of Ja, maar net te Als hut. het al zoveel presteert wat al kijk betreft, kist ik denk van nou ja, die laatste die boeit me niet meer zo. Ja, maar ik net de hut gaan. Nee. Zo, je komt nou ook in de wereld, zeker en ik wil vaker wat ze in dat oor horen, hè? Ja. En daar kent me nog aardig van vrij horen. Ja.
Maar zelfs met drinken, mag ik om denken. Het had wel best, vooral in het begin, weer bij elke optreden naar bier. Ja. Nou, en als dan 5, 3, 4, 5 te spelen geweest hast, en dan 6 middags tussen 4 uur met zweet onder een oors, dan dat is een teken dat er een verslaving onderkomt. Ja. Dus dan maak ik daar ook weer rekening mee houden. Ja. Had ze een soort een hol of zo? Nou, ach, dat bent. Als ik er net ben geweest, ik niks meer om me Kijk, houden. Dan ga ik dit Dat is het goede nieuws. Is het net mooi steen, ja? Ja, lekker leuk. Dus er was er niks bij? Nee, jij. Nou, dat was haar. Ik ben ook net zo sweet bij, ja? Nee? Nee. En dan was wel zoeken in de thee. Ja, maar dat doe ik net prutten, Ik ja? pak even een kerstje, jongens, dan is het koude kont. Nee, Dan maar hem even trekken laten, ja? De thee. Je bent dus altijd hier een stukje cheese en een stukje worst, zo is toch? Ja. Ik ben net zo'n liefhebber van het hele sweete. Nee? Nee. Maar als ik een tik van vroeger denk, zoals dan hak ik, er is methadon in het bloed. Ja. En als dan suiker is, dat houdt die methadonkristallen in die lichaam. Zeg. Ja, Dus dan ja. wordt het alleen maar langer als dan de pinaap is. Dus ik ga er wat nakeer van krijgen. Ja, ja. Hetzelfde als balen met maanzaad. Ik van Ja. die dingen. Dan moest ik zat trouwens, ik weer 2 weken helemaal clean. Ja. Maar moest ik een drugstest doen. Ja. Vonden ze daar opium in mijn bloed. Maar dat kwam dus van die, want die maanzaad, dat zijn baltjes uit de papaverbal. Oh ja? Dus shitjes uit de Oh, papaverbal. dat wist ik niet. Als daar een hele prutte van binnenkruis, dan kun je dat ook in het bloed zien. Dus dan moest ik je maanzaadbaltje maar eten. Ja, nou wel wel, Ja. maar toen dat tijd, nou, mocht ik Nee, niks nee. binnen krijgen. Nee. Dus ja, dat is hingebleven. Ja. Na al die jaren. Ja. Dat denk ze gewoon om. Ja. Zijn hele leven en levensritme wordt er nog steeds eigenlijk heel bot door beheerst. Ja, ja, ja. En dat zal ik nooit oorsweren. Nee, dat bleef dat te dik, Ja. maar ik moet op mijn taal passen. Ja. Ja. Gewoon op mijn taal, maar dat is net slim, dat maakt nooit te gek. Look is ik net alle dagen naar de kroeg. Of, Nee, maar ik heb minder angsten in zekere zin, omdat ik daar net waar kom, best wel waar kom. Nee, zo. Maar daar mag de liggen goed wel om denken. Jawel. Ja, ik kan ook wel gewoon een glaasje bier drinken, maar ja, ik moet op de tijd de rem erop zetten. Ja. En dat mag wel ja, maar dat ik een keer dronken word, dan is er in principe net zoveel aan de hoorn. En dat had bij die misschien voor het rechts een oor, dat het iets triggert. Nou, op zich valt nog wel taal, maar zo ik bijvoorbeeld 4 of 6 dagen achter me dronken was, dus ja, dan ben ik al dronken verslaving aan het opbouwen. Ja. Dan maak ik gewoon een tik op mijn vingers aan van Johan, van Ja. wie ik even rustig, want het komt net goed. Nee. Daar maak ik wel aan denken. Ja. Maar op zich, ja, ik ben echt wel stuit. Ja? Tuurlijk wel, ja. Vooral als een gigantisch leuk optreden gewoon haast en dan de romreis met z'n allen in de auto is al leuk, hè? dan even met borreltjes mee op Ja. op de kasten van de kroeg, we spelen haast. Ja. Nou, dan Lisa die drinkt dan net, dan rijdt die weer om. Ja. Nou, dan zitten we weer te flauw door in de auto, hè, als ze aan willen. Ja? Dat vind ik het leukste nou, ja. En dan ben je degene die de kar trekt op, wat betreft die sfeer? Of ben je ik kan me voorstellen als de was erop is naar een optreden, dan valt het mooi. Ja, maar het is wel lekker ontlading, nee, de tijd en willen meidje. Ja. Ja. Een goede maat van mij die is altijd mij als Rodi, zeg maar. Ja. En nou, die had zo'n geweldige flauwe humor, dus dat ruikt nog wel wat op. Ja. Johan Keus begint dus humor wat te snappen, dus die doet echt steeds meer aan Die mij. maakt het vorderingen. Ja, maar wie lezen blauw om niks. Ja, Nee, hè? die kunnen oren terug in en het gaat helemaal nergens over. Ja. Onschuldige lal. Ja.
Maar je moest eerst wel aan huis wennen. Dat is wel. En doe ik aan hem? Ja, wel wennen, maar ik voelde me wel voort op mijn gemak. Ja, hè? Johan, ja, ik voelde me voort heel serieus namen, dat we me nog Ja. nooit hoe kwamen. Nee, hè? Nee, in de waren. Als muzikant? Nee, dat maar. Ja, in de waren dan eerst, ik moet spelen leren, dus dan daar wennen dan een man die spelen wat. En nou, ik kon met stemmen, dus gitaar in de vuilnis poeder en word je ook met stemmen leren. En nou, dan gaat hij kijken, ik wel met gitaar. Heel meter wel net, heel zo goed uit in die laatste dorpjes. Ja. En Johan die waardeerde me voor het rechts, dit moet de wereld in zijn. En we staan ik voor het podium. Ja. Dus dat viel ook goed. Ja. Ja, want zijn jongen die had een hele hoge opleiding. Hoor. 20 jaar mensen lang houden op een paard en dan al die orenmuzikanten, nou, die kunnen die eens opnemen net. Ja. Dat is wel een gewaardeerd muzikant. En dat is ook zo uit. Ja, dat viel dan goed. doet je dat heel goed. Ja. Daar ben ik een beetje rustiger van. Man. Ik Ja. ben altijd zo onzeker en ik wil elke keer in een speeltje. En natuurlijk ga ik ook prachtige dingen verkeerd dingen. Maar ja, wat gebeurd is gebeurd. En ik had het ermee wat om dingen. Maar ja, toen had wel eens wat onzekerheden en de twijfels toen jezelf. En ja, Johan had me wel zekerder maken. Rustiger. Nou, zijn we een vaasje tegen. Ja, ik ga eigenlijk net goede thee lezen. We moeten het hier even maar doen. Het hart hand niet mooi waren. Maar we moeten wel wat volgens, Ja. Maar de woorden en artisticiteit, dat is op een of andere manier net een geweldige combinatie of zo. Op het moment dat je Ja. daar... Het is een beetje, dat begrijpen ze net helemaal. Het is een denk ik. prima wereld, maar er zitten minder kunstenaars Ja, als dat- ergens oors. of zo. Ja, ja wel. Hoe kan dat dan? Geen idee eigenlijk. Had het nou de instelling is, of, ik weet het net. Ik koos in het begin ik heel bot van hem. En dan kon ze met de harde bassen op televisie dan. Ja. Nou, de meesten hadden wat een verknipt idee van zeker. Die denken van dat er dan bak en jild naar binnen komen of zo. Of, Ja. ja, of nou, hier, een beetje spelen en riet er op bandje weg en niks te doen. Maar je ziet net hoe volle druk dat wie hoe die had. Nee. Ja, de telefoon rinkelt bij ons heel laag. En ik als soort wel zou wijzen, wat dan nog? Dan is het nog mijn zaak. Ja. Ik val er net in mijn lastig. Nee. Maar dat, Maar als je daar altijd opgegroeid bent en de wennen er nog, dan lijkt mij dat vrij lastig om daar doorheen te komen. ja, op laatst, ik was mijn Lisa er rond. Het is ook een beetje leeftijdsgebonden, denk ik. Ik ben nu over de 40. Ja. En zo'n praatje hier kijk eens een keer mee. Ja, ik mag wel namen nemen, het is net mijn bedoeld. Dat mag je ook weten. Wietse Sterk, die had mijn logo ontworpen. Ja? En dan kwam ik een keer thuis, bij hem thuis met Willem. En nou is het Wietse jongens aan zo. Nou, is het Wietse, ik denk dat ik nou in de periode zit van het losletten. Ja. Ik zei, let maar hier, ik zei best aan 42 of net? Ja, zei. Dus ik denk dat ja, als de oudere was, dan juist die bij bepaalde dingen, juist die jaren dal. De 40 voorbij, dan kies dat? Hoe oud Ja, is dat? dat denk ik ben nu 41. Ik word in september word ik 42. Oké. 22. En vanaf die 40ste hast leert staan gewoon. Nou, ik verneem om mezelf dat ik me minder opwien over bepaalde dingen. En, ja, het nooit een lullige opmerking, ja, ja, boeien. Ja. Ik ga naar mijn dinnerhuis. Ik ga naar een mooi Wennelizet daar. Ja. Ik had er net zo volle mee. Maar, vroeger kon ik het verschrikkelijk om in de put te zetten, maar Ja? dat had ik nou net meer. Nee, minder. Volle minder. Dat is wel jammer dat je de 40 jaar op wacht moet, hè, voordat je dat kennen. Ja. Ja. Maar dan ga je ook weer andere dingen leren. Hè? Dat is nog een voordeel, dat is nog een nadeel. Weet net. Alles heeft zijn voor- en nadelen. Maar ik vermijd ze mijn beste laatste hier. En vooral sinds dat het spelen zou uiteindelijk dat is geweldig. En prettig wel. 2 jaar, 3 jaar, 4 jaar, hoe lang ben je nou? 2013 op 2 april heb ik mijn allereerste optreden met Anneke Dauma, Agnes en Johan. Toen hadden we nog 12 optredens dienen. En toen ben ik 4 keer met Johan. 2 april 2013. 13 wie dat. Dus dat weer nog bij Anneke in. Dus de trein heel lijn. Ja. En toen ben je, nou, dan schoof je met Anneke die mij was. En dan ben je net vol optredens dienen. Ja, heel goed 5 denk ik. Hoe kwam het bij Anneke uit? Dat- Of kwam Anneke bij uit? Ja, op Ja? een of andere manier wel. Het heb ik wel eens vaker verteld voor de camera, maar ik wie altijd, ik heb een hekel aan internet.
Nee, ik moest daar niks van. Nee. En, maar ik wil graag weer spelen en altijd dat ik mijn orenmuzikant bij ons in de buurt in Oorrijken kwam, daar kwam altijd die drugs weer om me hoeken. Verdomme, daar skeer me nooit van. Dus ik op laatst bij de kringel op mijn computer, ik leef zo'n hele euro of zo'n hele groene. Nou, daar een opnameprogrammaatje op en dan koek ik mooi spoor voor spoor opnemen. Ja. Ja, dan koek ik eerst een basket aan, een gitaar en zo opbouwen. Zo maak ik wat opnames en die ik wat filmpjes van op YouTube zet. Nou, Maar om serieus muzikant te worden, wie is daar al heel wat mee bezig? Of wie Nee, nog net in de serieus. sfeer van ik piel wat om ik show wel? Nou, ik wil gewoon mijn eigen kwijt. Ik heb al die instrumenten en ik kan ze alle keer bespelen en dat wil ik binnen wat jaren, hè, zien wat eruit komt. En dus dat ben ik begonnen aan het opnemen. Ja. Maar ja, toen kreeg ik dus op een gegeven moment ook Facebook. En ik zie het in mijn pilskaart op Facebook en dan weer zo'n hard hier stond. Omdat dat hinderke van Omroep Friesland, Dirk. Die hadden Ja. toen een rat van de slaag. Geweldig trouwens, van machtig actie. Maar toen weer het hinderke weer staan. Ja. En Anneke Douwme die woonde daar wat over op Ja. Facebook. En Ja. het liep er dan ergens naar en het hinderke moest waarom. En, Ja. en ik grappig, hè, toen hield ik op Facebook gewoon Johan Venema. Ik zei, Berenburg. En kon je elkaar toen al? Nee. Oké. Ik zei, Berenburgje erbij, een stukje Ja. weer installeren. Ik zei, lekker toch. Ja. Nou, Anneke super leuk op mij, wie het super wordt worden. Dat snap ik. Maar het bleef niet leuk, hè. Ja. En een koopje later, ik bij mij wat muzikanten wat proberen en misleren waren. En ik zat de smoor in, ik op Facebook, gratis af te halen. Zoveel banjo, zoveel gitaar, piano's, light op het bult in de tuin, haal je maar op, want een Fries krijgt dan nooit voort onder de grond. In een opwelling of is het echt van plan om ik bedoel, ik skeer me nooit hier, ik ga je van vermogen te staan, ik heb wel wereldreis, ook als verkeerd je, dan ga ik er meer al van. Ja, oké, maar in plaats van als het verkeerd is, zou het van helemaal maar verkeerd op. Dat is net heel handig voor mij. Maar dat doen me hollen vanzelf. Ja. Maar ja, dat oren kraakt even en dat typt aan. Ik leven dat maar net. Nou, dat weer mijn kennismaking met Hanneke. 14 dagen later stier ik op het podium. Ondanks die leren. Ja. Maar zij hier daarna nooit spelen hebt? Ja, ze had wat filmpjes van mij hier ze toen opzag. Oké. Toen had ze haar waarschijnlijk een verdieping in wat Ja. die. Ja. En toen had ze Johan Keus bellen. Ja. Johan, Want zij weer maar toen dit volgens is mij bij Johan Keus op tournee, hè? Ja. Zij weer wat... Ja, toen te jaren weer hier zijn. Anneke een bluesprogramma. Juist. Hè? Hier is ook wel Ja. van die... Nou, wie had dan in zijn brande hoes bijvoorbeeld zo'n mooi tjerkje. Ja. Hè? Van Alex Bouwman. Ja. Hè? De, kloosterkapel. Ja. Nou, en zo'n soort tjerkjes die ze wel. Ja. En Johan en Anneke begeleid. Het klonk geweldig trouwens, ja. Ja. Anneke kan geweldig hele mooie rustige nummers daar zetten. Mhm. Maar Anneke die had toen een Johan bellen of weet ik het van, maar dit is jaren Johan. Nou, dat moet de wereld in, zei Johan. En toen ben ik met Anneke Maar mee- je niet eigenlijk koerdij Nee. op dat moment Nee. als muzikant? Nee. Nee, net ja, van vroeger misschien bij u in de buurt. Ja. Ik had alle kroegen wel bespeeld bij u Ja. dan. Ja. Maar ja, dat weer dan hier ik even een kleine periode, dan pakte ik de gitaar weer op en hier ik per optredens en dan ging het weer helemaal mis. Ja. Nou, dus dan speel ik weer lang net. Nee. Hè, en dan zou het altijd gaan. Nou, dat ik dus Jack Battle. En toen bellen Anneke die reageerde op Facebook. Ja, Jongen, gooi die gitaar net in de tuin. ja. En dat ze wat uit de tuin mooi halen? Dat maakt net. Nee. En, nou, ik mocht wel een keer mee gaan mee. Dat zou je Ja, voor ja, je wil lekker hartelijk als wat, ja. Je komt me helemaal net. Nee. En ik mee gaan te oefenen en hebben we hier of twee keer in de balkwest te oefenen bij Johan Keus. Ja. En toen voor het podium op. Ja. Dus, en ik volle bak. Hoe klonk dat oefening? Ja, ik bedoel, dat is iedere keer hier van diezelfde pielen geweest en altijd thuis in je eigen kamer neem ik Ja. gewoon. En dan was het nog om bij hen te oefenen en hing je hem daar voor een gevoel van, Ja, ik houden die de wel. hand? Het wie van mij waren bad. Die mensen die kunnen heel mooie laagjes jongen. Ja. En dat vult om bij die stem naar Johan, een monstergitarist. ja, En dat voel alle keer te plakken. Ik Ja. zie er verschrikkelijk wel om. Ik kies zelf piekenveilen onder het spelen van uw eigen ja. spelen. Ja. En dat hier ik nooit hoor. Nee. Net op dit niveau net. Hoe viel dat? Geweldig. Ik- Geweldig. Ja, hè? Ja. Ik als dat staan, dat de dingen op zijn plak vallen of zo, of is dat voor te groot? Dat is eerst gewoon denk van, nou, dit is... Nee, het wie ik hier was iets van, nou, dit woek dus nog altijd. Ja. Zo viel het. Hè. Ja. Zo kent dus wijzen. Hè. Ja. Zo jat het te wijzen in mijn eigen. Hè, en altijd maar bij een microfoontje, bij een pc'tje zitten. Had geen interactie net. En, Nee. hè, als er met Johan, ik zie Johan en zo en we skaten die zaal in. En dan
wat je wat met de dynamiek, hè, dan wordt Ja. het zachter en dan is het weer op zwellen. En dat kist eigenlijk zelf net met knullige opnames. Nee, dat is echt muziek meidje weer. Zijn ze dat ik voor het rij van Bliksem, Johan, dit is, of Jack, nee, toen is het naar Johan natuurlijk. Ze had het goed positief zien bij die. Ja, die altijd vol had. Ja, en Anneke had me direct echt optreden in het begin. Want ik hikte dat zien. Ja, maar ik zit nog even bij die oefensessie. Dan zeiden ze van God Bliksem Jack, nee, zo God Bliksem Johan. Want Ja, toen toen heette het Johan, ja. En dit klinkt prachtig. En hoe het 2 weken, ja, je hebt daarover discussieerd? Of was er ook nooit dacht? Of twijfelen? Of Bliksem maakt dit wel dwan? Of wie het voor van, hup, 2 weken later speel je weer, kom erbij en... Nee, Nou, ik zei, ik wil wat een koor zeggen, ik mag het oorpakken. De mensen gunnen het me echt. Dat kost echt veel als ze het me echt gunnen. Ja. En dan noemen ze dat ik net zong, dan vulde ik horen dingen in. Dus in die tijd, ik had nou weer uitbesteed aan Johan niet weten, want dan kan ik een beetje springen en doen. Ja, maar in die tijd die ik de bassdrum en een hi-hatje en een snare drumke of even mondharmonica. Ja, dat wist ik? Ja, dat doe ik wel. Okay. Of even een mandolientje, ik maak het me wel nuttig. Dus ik die... Bij wie het eerst optreden? Het eerste balk in Tremter, hoe dat? Ja. Dat ding. Ja. Ja, en alle keer Is die rietjes, zenuwachtig? stootjes, hè. Ja, speuien Ja? en treden aan van tevoren nog in de snelle. En, dat ga ik nog net meer. Als je net de telefoon in de hand hoort om zo te bellen? Nee, Dat net. Nee, apparaat is apparaat. Ja. En wist je nog van, dit mat ik echt wel. Ik maak er doorheen. Ik maak er doorheen. En dan is dat podium op. Nou, En dan begint de speling. ja, de eerste 4 minuten is troef. Ja, dan is het eerst dus, en dan was de meesten net om te zien. Maar dan wordt 1 of 2 nummers gewoon goed en dan krijg je een mooi applaus. Ja. Dus dan gaan die senior over het voort. Zong toen al, of de eerste, Ja, eerste nummer ik al? Nee, het eerste nummer net. Ik kreeg dan een blokje van Anneke, mocht ik mijn eigen nummertjes wat jaren letten. Ja. En de muziek die ik speel hier. Dus de eerste paar nummers die is alleen nog als begeleidend. Ja, een beetje manetje van Muzikant, alles. Dan die ja. ik een bassdrumke, dan die ik een mandolientje, dan die ik gewoon een slagje. Of ik wil eens een nummerke helemaal niks. Ja. Ja, dat gebeurt ook wel. En dan komt het eerste nummer als het jongens is. Ja, en dat die voor de daverend succes, een staande ovatie weer daar, dat hier ik nog nooit meemaken. Nou, een kruispiekenvel, ja, dan was het koud. Ja. Dat begint hier te zijn, dat gaat alle keer omheen. Ja, hè? En daar doe je het eigenlijk voor. Ja. Zo, er is nou weer, ik zit nu weer op een heel oorvlak, ik ben ook van mezelf, maar dus ik moet nou ook wel een beetje over de centen denken. Ik moet wel in de prijs tevreden. Ja, die zwart is toen nog net. Die hier toen nog Nee, net. dat weet ik wel wat noffelijk. Maar Ja. door is de oren zwaar, want ik kan me voorstellen dat het dubbelklapt van een zenuw. Als je aan die vrouw die weer verschrikkelijk wil om vanzelf. Ja? Want ik ben ook wat bleek om gezegd. Ja? Dat zijn Nou net. Nee, goed knap. Ja, vind ik. Dus als er een man het bleek uit. In bijnamen weer de video aan. Dan wist het wel. En dat we net vanwege cocaïne of zo? Nee, gewoon omdat ik zo blond weer, vooral Semmers. Misschien Oké. gaat er nog wat vet in. Ja. Ja, dan liep het wat Dan wordt het donkerder. wat Maar donkerder als van. die Semmers, joh, dan ben ik Wanneer wist je maar begonnen? Is dit een Jack Bottleneck look of is het ervoor ik al? hiervoor heb ik altijd al een blokheadje, stikkeltjes, Ja, ja. maar ik via jouw kant. Ja? Maar de laatste zo'n 8 jaar heb ik al een vetkuif. Ja. Dus dit is geen Jack Bottleneck look, maar dat is eigenlijk, dit komt nog uit Johan Venema bij. Ja, ergens wel, heel, Ja. heel om heel. En daarvoor heb ik altijd lang hier, ik het hier moeten. Echt weer? Ja, dat heb ik om mijn 22 of zo eruit. Ja. Heb ik wel Waarom? Ja, Waarom doet dat rauw? Ik skiem me nog met werk weer dat. Ja. Pieken vangen, dus ik moest elke dag douchen en dan moesten we met wierd hier op bed. Ja. En soms kost me 3 uur gesliepen, kon ze bijna weer in hier en af wierd. Ja. En sleep snel langs de plaats dat ik het er maar aan die en dat is weer makkelijker. Maar nou vangt hij geen pieken meer, dus Nee. nou zoals we groeien leren kennen. Nee, ik vind dit wel noffelijk. Ja? Ja, was maar kan ik dan cabrio gaan. Dat is dan mijn midlife crisis. Hè? Nou, dan ben je 40 voorbij. En dan ben je muzikant, ben je weer in de muziek. Ja, een cabrio lang hier. Nee, goed om in. Nee? Een cabrio, dat is bij mij hetzelfde als een tent op een kroon. Nee, dat is goed om in. Wat voor auto is dat? Ford Mondeo. Oké. Ja, een knappe auto nou, maar ik de eerste, ja. Ik heb altijd, zoals hij wie altijd autohandelaar. Oké. Zei dat ze heel lang autoverkeer hebben, Ja. dus ik kreeg van hele mooie prijsjes die inruilers. Hm. Maar ik heb nog voor het eerst een knappe auto, maar een Mondeo, ik geloof 2006 net. En die is net van je hart. Nee, dus hij is al per jaar met pensioen. Oké. Ja, maar zij had nou met me ophalen, we gaan hem opvonden in Oostgeest.
En die houdt hij nog goede rieën van denk hierom, denk daarom en het is wel of net een goeie? Dus hij doet het hele handel in. Daar heb je in de Nee? Nee, het Dus hij is eigenlijk taskoger van het keertje van die auto. het is de boezie of het is wat hoors bij die. Ik ben net zo technisch. Nee. Ja. Nou, die man die weet wat hij denkt als je maar het is want hier talen al en 100 kilometer. Dus Maar ik vond het wel stoer. We gaan op ik naar mijn 60 toen op het teller. Dat vond ik, Ja. dat vind ik wel grutskop. Ja. Een muzikant in een Ford Mondeo. Ja. Ja. Nou, dat viel toch hoors als heel lang lien daarvoor. Ja toch? Ja. En ik ben even hanging bleu bij dat optreden. Dat weer dat eerste optreden. En dan is dat eerste optreden is dien. Dus daar ren je hem dat podium aan en dan komt de klaargamer in. Nou, dat zoek ik nou, dan heb je het optreden, Ja. dat zoek ik nou vertellen. Ja. Zo de vrouw die ging daar natuurlijk wel om, want ik wat zenuwachtig ben. Ja. Hè? Dat weet ik gezegd van mij. Oh ja. En dus ik stap die kleedkamer in. En dan ben je wel grappig, want ik hier in zo'n toilet dacht, echt alles hier erin, dat die net leeuwen. En dan kan ik grappig, wat voor een gekke bad thuis kan je daar zitten aan. En die plegen me al wat. En vlak voor het podium moesten die vrouwen staan wat te giechelen, die loeken me in hier en noemen, hoe ja, kom hier even. En dan zo'n groot poederding, weer zo, zo'n grote plomp. Ja. Poef, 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 hier denk ik weer vuil oranje allemaal. En we moesten net voor het podium op. Ja. En het zwetbreud me, dus ik ga al je witte streep niet, zet me de wangen douwen. Ik zei, dat doen we dus net wij, hè. Ja. Die vrouw die laken die en zo willen. Ja. Ze hebben even plaagje voor zo, maar dat haal ik wel weer. Er zijn jongeren er weer al, Ja. hè. Even laat je daar in die kleedkamer. Dus zal ik hier dat doen? Ja. En dan stapt ze op het podium aan. Want dan is het clear. Ja. En dan... En die al je handjeskodders kreeg. Ja? Ja, al je bedanken dat de muziek zo mooi wie en dat zie ik nog nooit hoor. Nou, 40 mensen bij me was denk ik, maar Ja, hè? de 100 jaar. En, ja, dat wie ik weer een mijlpaal. En wat weer de eerste wat Johan en Anneke het zijn? Of dood in hun zijn? Dat weet ik echt niet meer. Nee? Dat ben ik kwijt. Hm. Zo droog wie die daar al. Zo wordt hij niet al in maar. Dat weet ik niet meer. Maar wel dat het heel goed gier. Ja. We gaan na de tijd ook nog even wat dronken in de kleedkamer. Even napraten. Wie hartstikke gezellig en wie goed gier. Ik mocht wel bij mij. Ja. Dus, ik kan Nou, dat is net lang over na te denken, denk ik. Nee, ik moet Nee. voor het bij mij. Ja. Ja. Maar zo, ik moet nou ook een beetje meer mijn eigen ding doen. Hè? Ik wil echt die blues wat combineren met bluegrass en ik wil de mandolines en de banjo's en dat een beetje roeger. Anneke is toch een oudere vrouw die speelt wat skinner en wat gecontroleerder en ik wil toch wel graag mijn eigen ding ook wat doen. Ja. Dus dan mocht ik mezelf een beetje ontwikkelen. Ja. Maar al met al, Anneke had me wel onder mensen vastgehouden en wat was hier nou? Net mensen bekend. Anneke, Johan, Lisa en Willem de Vries. En Willem de Vries. Dat ben de fjouwer. Ja, en, Of Bob, 40 in. en Bob van der Bij. Dat verneemt eigenlijk net iemand, dat is Nee. al hier achter de schermen. Waar is Maar dat is mijn, ik heb 2 hele goede kameraden en daar is dit in van. Oké. Bob van der Bij. En wat doet hij voor jou? Eigenlijk alles. Oké. Als ik een mens in heb, ik zit er doorheen, hij vrolijk mee op. Hij wisselt mijn snaren, hij soldeert mijn stikkende woord. Hij roemt dat ik van het podium af ben, dan begint heel te oproemen, hè, want ik met even handjes kodje. Nou, ik daar klaar ben, het Bob het meestal weer in de auto. Bob is goed voor het moraal en hij haalt een heel prettig werk uit de hand. Bob zwaarde altijd dat ik vrolijk op dat podium kom. Ja, we halen best wel een groot team al. Ja. Wat dat gewoon Ik geeft. begin echt al een beetje om een artiestenliedje te Ja, staan. dat is verdomme wel echt. Ja. We staan thee? Ja, zijn we niet in hoor. Want we moeten dit snel opdrinken, want het kwalt het al. Is mijn ondervinding ondertussen. Ik pak even een vestje erbij, ja, of zo. Ja, best. Als ik wat van de peuk, maar ik moet me net een heidebronnen. Nou, daar een beetje het zomaar voor drukken, denk ik. Ik ga nou net een jesgebak jongen van een week, dus ik denk dat dat dus jesgebak Zie je is. maar gebeuren, het al. Nee, maar we krijgen vandaag een heel soort rijnwater, hè? Ja, jammer hè? Dus dan wordt het wel weer weertje. Dan, ja, nou ja, misschien zien wij vannacht wel prachtige mooie weerjachten. En, Ja, dat is echt mooi. Ja, Had het losbaas dan wel een spektakel misschien hadden. er wel worden zee in met al het rijnwater. We zien het wel. Je bent hier lekker lekker rijden, jongen, hè? Ja, joh. Ja, man die toen rijden dat zei, hè? Ja, En dan kwam het kwam hier binnen.
En we hielden hetzelfde in de gaten, want wij slipten het weer daar. En dan het rondje is er binnen, dus we kwamen middags weer in de hut. En, in de hut, in de studio. En het hele tapijt weer helemaal wierd, jongen. En dat tapijt weer wierd en kwartsluiting in alle stromen. Oh god. Ja, dus die jongens die ben heel hard aan het werk geweest om met al je wel wat kleren te krijgen. Maar daarom krult dit tapijt ik nog zo op, want dat Ja, is vocht. omdat alles wierd west had. Ja. Volgens mij met de tapijt even omdraaien, met de punten naar beneden. Ja, maar de onderkant is lelijk. Oh. Is mij verteld. Dus dat mocht ik net wel van de collega's. Nee, misschien stroffelt er nou zien hoor. Dat is ook wel leuk voor de camera. Misschien bestaat dat wel. Ja, nou, het zet er dik in. Ja, zo goed? Ja, krijg wat van mij. Best wel onhandig in die dingen? Ja. Oké. Die mochten nog maar zeggen, die hiepening nog van Leeuwarden cultureel, om eens daar in de bak. Ja? En daar Ik hadden zit van die net glazen scootwaren. Ja. En de ene gaat die kant uit en de andere gaat die kant uit. Ja. Dus ik dacht dat er hiepen stier. Dus ik kom erom en dan weer baf. Ik dan een bloedneus daarin. Handvol en keutelen er sabie op. Ja, hè? Zoals dat wetter al heger is? Ja, komt steeds meer op je staan, hè? De razen komt dat hier ergens uit. Denk ik. Oh, je ziet het niet om juster dan. Ja. Zie ik nou, die is jongen. Oh, dat had ik al gezien natuurlijk. Ja, wees. Ja, ja. Nou, ik had er net de boot mee bezig, hè? Als ik jongen dat ragje van die beestjes om me zin rond. Nee, nee. Ja, dan vertel ik dat ik net. Maar die had ik daar niet zo, jongen. Al je reden mieren bij de studio. toch? Reden meer niet prikken, hè? Ja, dat kan helemaal joek. Dat blijft weer de beurt. Ik heb vroeger altijd dat ik, dat in een van mijn eerste jeugdherinneringen, dat ik koorts hier. Ja. Dan heb ik zo'n soort koortsbeeld en dan droomde ik dat er al je van die lieve beestjes om me heen kroepen en stekten. Dat is zo'n Ja. rare koortsdroom of zo die je als band had. Daarna heb ik nooit weer honger. En ik heb nooit meer les van horen of nooit. Maar juist toen kroepen ze hier zo, toen dacht ik dat het niet in werkte. Ik dacht, hé, dat is correct zo'n oude koortsdroom, zeg maar. Al die beestjes die hier zo bij me zitten. Ik wil wel kriegel van worden. Ja, ja, ja. Ja. Dus dat viel, nou ja, we shot aan waar je had ze komen of net. Dus hier staat even een flashback. Ja, Wat dat ik dan, geef me waarom naar een van mijn jeugdherinneringen. Ja. Ja. Ga ik op het heden ook prutten. Ja? Ja, vooral nou, zoals mij is nog 14 april is niet alleen, hè, het is stoor. En nou, aardig druk gewoon met de muziek, dus eigenlijk geen tijd gewoon om even rustig uit te googlen, nou even op een richtje zetten. Ja. Zo. Ik vind die thee net lekker meer trouwens, maar Dus praat ik slurp hem al op. Oké. Maar zo, en dan nou in de rustige momenten, dan komt er wel eens wat waarom. Ja. Een geurke, of een kleur, of een klank. Wanneer ben je bij het dorp? Nou ja, ik woon je dan in de Geest. Ja. Ja, maar dat is, en is met me die in dan wat, maar dat is 100 kilometer. En dan zes elkaar, je zei elkaar vaak. Ja, elke dag. Ja. Voort van de buiten, eerst koffie drinken bij het mem, eerst Ja. zien hoe het met mem is en dan kom ik weer verder met de dag. Ja. Ja, mijn zusters die in de huishouding daar en natuurlijk ik handlang de woord werd het nodig weer, maar het prut op mijn zusters. Ja. Ja, maar ja, dat is dan vooral die zo goed had. Ja. Ja, die ben ook een paar keer in een week bij huis uitnemen, met helpen met de huishouding. En ik drink alleen een koffie bij huis uit. Ja. hè? Ja. Maar dat is de wilde van als ik die enige jongen thuis ben. Ja, dat had zijn voordeel. Ja. Ja. Maar die herinneringen die komen nou staan hongen wij meer boppen. Ja, maar gelukkig de goede herinneringen nou. Mhm. Zoals ik droom, ik wel eens in de eerste tijd, en dan had je alleen nog die zieke man verreden. Ja. En nou de laatste 14 dagen denk ik, dan had ik mijn gezonde man wel eens weer verreden. Mooi. Ja, dus ik denk dat het erbij gaat, ja, het zal wel normaal wezen, denk ik. Ik ben ook nog net jaren en ouder van dus ik weet ook net wat normaal is. Ja. Maar dat Ik vind net dat er normaal bezit bij zoiets. Nee, denk ik ook net. Ja. Die in de field, de andere field dat. Ja. En dat kind tweede keer, als hij mooi maakt, is ik weer totaal oorzaak Ja. natuurlijk. Ja. Dus ik me krijgt hoe kniepen ze eruit. Voelt je dan schuldig? Dat je denkt van jeetje, maar pas een jaar later begin ik daarom uit te denken. Ik had het al een tijd te bord voortstapt of zo? Of? Nee, dat net, maar ik had wel in die tijd, dat is mensen ziek weer. Vond ik het wel eens dubbel, dan komt het eerst bij ons mem en dan moest ik een optreden doen. Ja. En dan moest het feest opwekken. Je wil ze Ja. wist dat die mem dus ik laat. uit de 15 en dan doet hij het feest een meidje. Ja. Daar had ik me wel eens schuldig op veel. Ja. Koest dat? Jawel. Dus mem die had ik altijd zeggen, jongen, gondervoor. Die woont dit altijd al.
Dus mama die had dit wel in miljoen, alleen dat ik zelf net. dat, Nee. Ja. En ze had ik nog wel een beetje meegekregen. Ja. Maar net dat het sabot wie, als dat het nou is. Nee. Bijvoorbeeld even die jongen hoe interviewd worden. Nee. Want hier is een groot geweest. Ja. Het is al wat. Ja. Met Net leeuwen. die jongen die dan wat en dan zit je in een soort glazen huis. Ja, dat is van mij ook wel even een dingetje. Ja. Typograaf wil dat ze het mij maken hier. Ja. Ja. Nou, dat is nou in je net zo. Was daar leuk van dat soort... Nee, net meer. Nee? Net meer. Ik wil gewoon. Ja. Weet je wat ik wel eens leuk om werk ken? Die stonden berichtjes op Facebook. Dan gaan ze weer wonderbesjes van. En dat geneest kanker in Noeren. Of hennep. Geneest alle tumoren. Dan denk je van waarom moest ik dan eens mensen horen bij Als dat alle jaar onhard is. Als dat dan zogenaamd echt besteedt. Ja. En dan wil ik wel eens een beetje leuk op die mensen die dat delen dan. Ja. Maar in wezen wist ik net, misschien had die mensen ook wel iemand kanker in de familie en die Misschien- hoop je ook op alles. Het ken ik van die strohalmen weer. Ja. Dat je zou graag willen dat Ja. dat wondermiddel besteedt. Ja, Ja. en zo had ik wel eens leuk geweest op man nu dan wat. En daar neem ik even geen naam van, maar die jongen die kreeg ook kanker en die wil geen hulp hebben. Zei hij. Maar wie pakken in die tijd alle hulp aan? Ja. En dus mem die had een lijdensweg gewoon, dat is echt een straf. Ja. Maar deze jongen, die ziet een dag voordat er stoor, zit er nog op een barbecue. Die had nog lekker een stukje vlees eten, die had nog een flesje bier gewoon. Toen is er op bed gegaan en is net weer wakker geworden. En nu voel ik wel actie en op zei van jongen, doe is toch gelijk. Maar Ja. dat kan niet meer. Nee. Maar ik ga het Maar hij laatste... wil hem net helpen letten? Nee, hier wil geen chemo en hier Nee. wil geen bestraling. En... Maar dat er hem wel helpen letten, hier er misschien nog langer trolley kennen. Ja, Of net? maar wat voor kwaliteit haast dan nog? Is mem hier helemaal geen kwaliteit van leven meer. Ja, dus in wezen. Dus daar ben ik ook weer oorzien van. Eerst hier ik naar een oordeel, maar nu net meer. Maar ik kan net meer goed praten. Maar dan begon ze eerst te vertellen dat je hem eigenlijk, ik ben het als al innig of horen in de omgeving ik, spiet ha, dat je maar die bestraling, die preventieve bestraling onderkomt. Ja, dat hier net man. Nee. Dat hier net man. Nee. Want ten eerste zie je hier niks in de hollen. Nee. Zie je helemaal niks in de hollen. Zo, en dan hier ze die tumoren in de longen en een schotje litser hadden kent, maar dan hier ze het verstand erbij gewoon. Ja. Zo, en dan hier ze er dan wat. Ja, maar het is toch mensen onteren dat in eigen baan die verschijnen moeten en du beseft hetzelfde is. Ja, dat vind ik wel moeilijk. Het is men, dat wie haar grootste angst. Ja. Maar ja, je giet net op papier zetten letten. Ja, ik meer verstaan het kregen maar een verzwaring gebeurd is. Ja. Maar ja, dat Dat, mij dat regelen. hier wel zo eens in hem. Ja, het is altijd erop. En Maar- omdat het net op papier zit, ken je dan dat toch net wel. Nee, maar dat moet daar regelen worden Ja. binnen notaris en weet ik het al. Dat moet in het testament, dat moet regelen worden. En dat kon wie ook net. Ja, wie kon ook net zeggen van, nou, loop staken er maar uit. Nee. Nee. En dan zeg ik, zo leer je overal ik weer van. Ja, dat stond een beetje in het baas. Dan zie je het in het café en dan zie je het hier, iedereen met zijn glaasje bier betalen. En dan zie je het hier met de rol. En ik lukt me net helpen, ik doe het nog. Ik zijn valluister dan ik net maar lastig. Nee. Hè, zo. Ja. Daar heb ik spijt van dat ik dat zijn had. Ja? Ja. Dat huis het me nog wel eens terug te halen. Hem kennen dat wie wel een goed meisje. Ik denk dat er wel glimlaatje naar beneden short, denk ik. Ik had boodschap begrepen. Maar als je denkt dat mensen een glimlach naar beneden sjouwen, kan het ik wijzen dat je mem deze jongen oren nog volgen kan. Ja, maar dat weet ik wel zeker. Ja? Ze zei er altijd een beetje bij. Ja, Leeuw, is ja, ja, natuurlijk. Is dat een beeld van jezelf? Ik kan een soort van troostrijk beeld wijzen wat je in, zeg maar op abstract niveau had, of denk je heel concreet dat zij... Nou, ergens ik vind hem altijd was van zit er een beetje bij. Zo. Ja? Ja. Ik ben ook net gelovig opgevoed worden. We zitten net op mijn openbare scholen. Ja? Maar zoals met kijk, als Brut een pina haast, dan was het wel ergens in Leeuwen. Ja, ik heb heus wel eens een gebedje dienen. Ja, ik ben ik zo net opgevoed. Ja. En nou, ik nog wel gauw zeggen. Ja, hè? En dan een optreden werkje en opshow, dan vlak voor het sliepen, dan dank ik toch even voor het mooie leven en alle wilde.
En in mezelf zei ik wel trust in man. Ja. Ja, dat helpt me een steuntje tegen. En dan was ze me voor gek verklaren, maar dat doet het voor mij wel. Bij die het christelijk opvoed binnen, die leren dat ik in handelingen te doen, zo de hand te vouwen en dat soort dingen. Dus dat soort dingen ik, of is het? Nee, dat is puur van mezelf. Ja. Ja, Maar hoe ziet dat zo'n gebedje eruit? Dat is in de holle of doet dan ik handelingen, zeg maar? nee, Je op een bepaalde manier zitten of? nee, gewoon erbij, vlak voordat ik medaille hou, dan doe ik wel eens even zo. Ja. Een beetje stiekem bij. Dat hoort het net, joh. Ja, Lisa had het eigenlijk nooit vandaan. Weet ze denk ik. Ze weet het wel, ik had het wel verteld. Ja, Jawel. ja. Jawel. En helpt het? Nou, het helpt me wel een stukje rust. Ja. Dan heb ik toch weer even een moment achter. En ik ben weer dankbaar voor het leven. En het was geweest. Dan komen we eens dat Zie het ik hier. oorsom was hier. Dat je met die leven hier wie natuurlijk ook net zo lied. Nee, dat hier. Ja? Dus mensen die, ik heb vaak op de rondjes staan. Ja. Had je met hem heel veel daar in zitten? Ja, Ja? ja. Ja, het van me volgen. Het van me volgen. Ja, ja. Ik ga goede ouders gewoon altijd. Daar leidt hem net om. Het was puur mijn eigen. Ik vond alles vierst interessant. Ik roegelde er heel jong in. Van die ene kant te horen. En wat voor ouders zit net hoe zit bijna in. En vooral als het net goed gaat. Als de kapot in gaat, dan. Ik ben dan maar stiefheid. Mijn veel wel eens eigen jongens trouwens. Maar als ik 1 of 2 dagen niks van die jongens, ja, dan zit ik echt in hoor. Ja. Zo gaat dat. En dan ben ik echt naar Paken en dan ga ik het nog meer mee. 41 hier. 12 jaar en 2 keer Paken. Is dat mooi? Ja, dat is wel een hele prestatie. En een Dat is jonkje wel mooi. en een famke. Ja, hè? Ja, een Ken het famke beter. van 2 een hele maand nou en een jonkje van Ja. 2 een hele jaar. Ja. Ja, geweldig. Ja. Dus wie is het voor in 40 stal paken? Ja, Jongen, Ja. jongen. Dat ben net zo volle mensen die dat zeker kennen. nee, ik denk nee. Nee. Mijn Paken wie eigenlijk heel jong, eigenlijk toen er Paken waren, maar die konden net zo goed mee omgaan. Dus we zijn om. Oh ja? Ja, ik denk Oké. dat er in die. Ja, ik Hij wil woont toen. net paken invullen. Nou, als je alle oerpakers leven, net nog. Hè? Dus als we naar paken zijn, dan draaien er zoveel hol. Maar het telt wel een beetje mij, denk ik. En wat zei je liefste bandje daar? Paken? Ja, Ja? paken. Ja. Oké. En dan viel hij net oud of zo. Nee, Dan denk ik je net vind van, het wat wel. verhoor, ik ben hem krijg 40 en... Dat vind ik lekker grutsk. Ja, hè? Ja, dat vind ik mooi. Ja. Ik ga er jocht om, ik ga de wilde ook het mijn meidje mee. Ja. Ja, zelfs grieswerven, zie je. Ik ben lekker grutsk op. Ik ben mooi grutsk. Ja. Ik denk, nou, ik heb wel vrienden die ben nooit gries waan. Die lezen al 3 sterk jip. Ja. Nooit de kans kregen om gries te worden. Nee. Ik hoop ik sneeuw weet wel. Ik dat mijn meidje Ja. mee. Ja. Ja, daar zie ik wel heel oors naar je oren mee denken. Ja. Maar ja, vroeger had ik wel erop een week met daar, week met daar. Ja, hè? Hè? Als er zijn de pines is en dan wordt uit ellende komen kennen en die kap nergens meer vertonen kennen. En dus het is het geen oergestelde van hoe het altijd was had. Ja. Dan had beide kanten haast al in die beurlig van daar zitten. Ja, Dat is de deerwoord ja. en dat is het oudwordenwoord. Ik was een poging die, ja, maar dat krijg ik al af. Ja? Dan ben ik net kerel geraaf gehad. Nee, hè? Nee, In die diepste dagen? Ah, Ja, wel, dat doe je natuurlijk net in je net diepste dagen. maar eigenlijk was het voor iemand die het echt zelfmoord pleegt, dat ik een verschrikkelijk respect had. Hè? Maar dat is een daad. Ik kan er wel eens voorstellen, maar nee. Toch doe je het net. Nee. Had ik wel en dan ga ik meer viel. Je kent misschien niks, het is moedig om het net te doen. Nou, in wezen, ja. Ja, ja, ik weet het. beide is ergens heel erg moedig misschien. Ik weet het net precies. Ja, we hebben het verhaal met de medaille met 2 kanten. Hè? Ja. Dan krijgt hoe sjostertje aan. Ja. Verdienen is het makkelijk uit, wij verhoren juist net. Kisto die zelf voor het eerst heilig. Waarom als het op dat moment het net is? Wie dat alleen maar bang om het te doen? Of wie het uiteindelijk ook ergens gewoon een afweging van nee, maar er zit nog iets dat ik teruglipje wil? Ik weet het eigenlijk niet. Ik denk dat het puur lafigheid weer.
Die puur lawie. Ja, hè? Dat ik net trots uit de koe. Ja, afverstandig. Ja, die medaille, wat maken ze ervan? Wat zullen we ervan weten? Nou, Wat eerst? Ja, nee, dat zie ik me. Ik krijg altijd vragen. Ergens is het heel raar om te zeggen van toch meer lafhit, ga ik het al keer winnen kennen. Ja, maar Uiteindelijk als het al keer won, dan kun je toch haast net zeggen dat dat uit een laf moment. Nee, maar zo viel het dan wel. Hè? Ja. Verdomme, en zelf dit keek naar. Ja, zo viel het. En zelfs hier ben ik nou nog wel voor. Ja. Hoe die is het? Wist dat? Ja, natuurlijk wist dat. Ja, Ik weet dat meerdere het dingen snel al wordt. proberen te hingen in de pols een keer. Ja, de gekste dingen. Ik wie al een Scotchy Clean. Hè? En de medicijn wat ik broekte, dat blokkeert al die opiatenreceptoren, zeg maar. Hè? Dat zullen we straks nog wel opkomen denk, met die implantaten en zo. Mhm. Maar als toen nog opium in die bloed had, dan mocht je dus absoluut dat medicijn net innemen. Mhm. Maar dan ging ik dus een rondval gewoon. En nou, dan haal ik mijn cent, nog even een pakje heroïne. En dat oproken en dan mijn cent die pillen innemen. Maar dan jouw wijze, dan weer het Sarah. Dan pakte de stammen bij de telefoon. En dan kreeg ik wat chingeer, wie spuiten. En nou, wie Waar kreeg is dat? Dus dan. Hè, dan kwam de Waar dokter. spuiten dat ze in? De huisarts Ja? kwam dan en Oké. die spuitte me dat in. Ja. Ja. Ergens woe ik het net. Nee. Maar, Had dat een periode geweest? Ik bedoel, dat is dat kwart achter elkaar bezocht of? ja, toen ik denk dat ik het toen gewoon helemaal trainen zet. Nou, de zoveelste keer had het weer misgegaan. En, Ja. en dan, nou, let maar. Weet je wel, let dan maar. Want Ja. ik moest echt net altijd strijden maten. Nee. Hè? Maar dat weer eigenlijk al in die clean periode, zei je, is dat net? Nou, zo dan, ja, toen had ik hier nog 2 keer een rondvaltje gewoon. Dan goos ik er hoe de skreep en dan rookt al in 1 of 2 trekjes. Maar ja, Ja. dat is wel voort weer terug af. Hè? Die hele instelling Ja, hè? is weer net 0 punt. Maar wat maken die dan zo depressief? Dat is dan de wanneer gript is? Ja, waar Dus dat is alles naar het de gevoel van bliksem. falen dan, wat hij dan Ja, weer, waar is met me die teleurstellen Ja. en de meesten die het van me horen en mezelf weg. En, Ja, wat is belangrijker? Om je ouders teleur te stellen of om jezelf teleur te stellen? net één teleurstellen eigenlijk. Dat is het belangrijkste. Ja, dat wordt. Maar als je het bot over jezelf in of hiest een schuldgevoel je echt in harde mem? Ja, het is beide misschien. Maar... Beide. Ik moet er graag wat van meisje, maar het wie gewoon onmogelijk. Het ging een paar weken goed en altijd als straks van. Nou, ik ben met de haken over de sleden en dan weer bam, wipe-out, weet je wel, helemaal op de beulen. Ja. Nou, ik denk wel 40 keer hakken ik ben in mijn leven. Echt? Ja. Ja? Waarvan ik meerdere keren had u zei met me gewoon dag en nacht verzwaren. Ja, nou, zo'n 48 kilo, weet ik nog, zoiets. En dan wie is het een week op een been en verdomme voortbij, weet je wel, en wij. En ik hier mijn werk ook nou, dus door de weken. En dan plande ik wel eens, nou, dan wil ik een tongen die aan de vrede, dan wil ik een snipperdij ha. Ja. Dan ga ik snel naar vrede, dan ga ik staan, dan ben ik misschien krijg fit, dan kan ik mandje weer aan het werk. Hè? Maar dan toch krijg ik net fit gedaan, dus op snee niet onder we hebben doop halen. Mandje maar aan de wand trek je er aan. En zo weer de hele week terug in. Ja, ik heb eigenlijk nooit genoeg tijd om eruit te komen. Net. Hm. En op een laatst kwam ik er een bedrijfsongeval, kreeg ik flex in de voet. Kwam ik een langere periode tussen te zitten. Wat voor werk is dan? Toen was ik dakdekker, Oké. paallezer. Ja. En ik die tijd aankijken en Maar tijdens die verslavingsperiode en oorkikperiode had je altijd werk in blauwe kennen? ja, ik had altijd wel werkt. Dat moet toch... Dat was slopen, Nou! dat was net het doen. Nee. En daarom zie je strek wel erheen. Maar het was creatief, ja? Ja? Ja, het was heel creatief. Bijvoorbeeld, nou, als een putje hier is, dan moesten er een pan op een wenningbouwhuis of zo. Mhm. Dan zet het bouwbedrijf daar een container daar. Nou, smiet alles maar steken in een container en dan brengen we het wel voort. En ja, maar dan zei ik van, hé, er zit een nak vast. Dat is een tientje in de handel. En hé, gevelpantje. Ja.
Dus dan zei ik tegen die opper, maar je is 24 jongens, ze hebben die bus en vol nakvasten. En zo, dan bracht ik die weer naar een pannenhandel aan. Ja. En hier ik ben een extra boesentje. Ja. Ja. Ja, zo. Het waren toch voor het gooien, dus wie ik naar het stellen. Nee. Ja, het kwam in de puntbak. Ja, dat kost verantwoord je. Voor Ja, jezelf. die wezen wel, Ja. het wie net aan het stellen. Nee. Bist ook een van de weinige, misschien, drugsverslaven die het net stellen hoefden om het financieren te kennen? Nou, we zien het op het laatst altijd zien jongen, hè? Ja, hè? Ja, wel met mooie praatjes, meestal centen uit de boezen travel Ja. en via de laat waarom betalen of tot op een dag van nou net waarom betalen, want ik weet hier mijn wakenpoort uitdraait. En zo. Ja. Dus dat we de eerste tijd ook bekend worden wie ik een angst. Ja. Waarin ik zien liep. Kom ik aan nog eens schuldwijzers zien? Ja, Ja. maar de meeste mensen die ik zien kan ben, zeggen ze alle jongen wie besap liter stroos zetten best, die per knaken die hoef je net weg. Nee. Maar trots zetten. Ja. Hè? Ja. Dus daar heb ik verschrikkelijk geluk mee hoor. Ze, Ja. ze gunnen het me weg. Ja. Maar het is nou wel zo, als ik nou hier mensen slagen door, dan heb je nooit weg wat gegund. Hè? Dat besef ik me ook heel goed. De druk luidt heeg. Ja. Ja. Je kunt me echt niet permitteren om nou... Ik wil het echt niet. Ik haal even een kop koffie van Michel, want dan heb ik zin niet. Wat was het nog? Ik hoor ik een bakje koffie met u meedoen? Zeg ik dat wat? Ja, dat is wel lekker warm. Een beetje te... Doe weer? Of dat was de ene? Maak het niet, het zit hier nee. wel lekker hoor. Nee. Nee, dan moest het zeggen. Doe is de baas in maar wel vinkje praten. stoken werd niks denk ik Nee, dat hoor. werd hem net. Nee, de wien had wel lekker op de hassen. Hoor. Ja, vind je Zit dat, hier wel lekker vind je hè? dat slim? Hè? Vind je dat slim? Al wel wat rekening gezicht krijgen. Ik nee. Nee, nou, kleed toch? Dus dan gewoon vinkje stoken. Is dat het woord? Nou, graag. Ja? Leuk man. Maar dat weer donker denk ik hoor. Nee, dat was wel leuk. Ja, dan hadden we die verrassing. Hoor, ze hebben we al alle leuke dingen naast al dingen van. Ja, het donker net is. dan. Ja, best. Maar Hebben we nou koffie? ik wil straks Je vinkje hebt straks fikjes stoken. Ja? Door. En drinken we daar koffie of breng ik het daar hier? Ik ren naar die mei en dan Best. kijk hoe we met die mei heen rennen. Best. Je moet lullen hè, dan zeg ik elke meter vol. Ja. Alles vullen met lullen. Dat is de Fjord Tour denk ik. Dat is Texel. Oké. Die bedoelt hè? Ja, Ja. zo dat weer erbij. Ja, dat is Texel. De Koksdorp. En nou, want we zitten met jou bij Vlieland. Dus dat is de westelijke richting. Dus daar is de Vliehorst, nou, wat die vleerorganisatie winnen. En daarachter ligt Texel. En de Fjordtour van Vlieland zelf, die show wij haast net. Die zit daar ergens krek boven de duinen. En die kun je was net zien. En daarachter zit de Skelling Ameland en zo. En die showt eigenlijk ik net. Alleen nachts misschien een beetje skinsel of zo. Dus de enige die we hier wel echt goed showen is die van Texel inderdaad. Ja. Dat showt vanuit Rens maar eerst ik wel eens in denk. We zien wel eens wat fletsen op heldere dagen. Ja, Ja. ja. Maar ik denk dat dat meer Ameland is. Dat is Ja, het die dichterbij. zetten Steve in Hoverton. Ja. Ja. Maar je hebt hier een geweldige put in wezen ook. Dit is toch prachtig? Dit is wel even iets bijzonders. Ja, hè? Nou, dat dat vind vind je ik hem ook leuk. Ik vind het fantastisch, echt hier. Ja. Ja. Prachtig man. Ja. Ja. Ja, je hebt zelf echt liggen gehoord wel eens wat vervelende putjes bij gaan. Dan is dit even het pareltje. Nou, dan. Het Ja. jetbike op het toefje slagroom. Precies dat. Ja. Het is jammer dat dat aan dingen is. Ze mochten weer in de melkweg spelen. Nou, dan is die eens voor Wanneer gaan ze in de melkweg spelen? mensen in januari en door Oh. een roosje. Mooi En, together met Johan gewoon? Ja, en dan het voorprogramma van Danny Vera. Oh, wauw. Maar de week daarna moesten we in Warkum. En Ja. de mensen hier niks onder de PR dienen. Stiert voor 18 man publiek bij van 8 familieleden. Zo, dan is dat even een rauwe landing. Hè? Dus de ene week in de melkweg, maar Danny Vera, Ja. volle zaal. En het andere week is het in het dorpshuis die de week daarna sloopt wordt. En dan wie maar iets van 12 betalen in de gasten en de rest weer familie. Nou, dat is een rauwe landing dan. Nou ja, dat is het leven in een week. Een hechtepunt en een dieptepunt. Nou, ik weet net dat je op de punt weer. Want, Ja, muzikaal is het in ieder geval net iets om van op te knappen. nee, maar daar doet die jongen erbij sterk van zo weinig mee. Ja, hè? Ze zult met hem horen putjes zeggen. Dan Dat- had hij nog even een geweldige locatie. Maar ze zien wat ik hier voor ja. Oeh. We drinken namelijk echt een espresso. Hast je voorkeur? Nee, want ik weet het verschil. Die is gewoon koffie met koffiesmaak. Hast die ook? Ik denk dat, Zo gewoon mogelijk. dit koffie is. Ik weet het net, joh. Echt net. Pas niet hoor, jong. Ik doe wel leuk, maar hey. Maar de Melkweg is een mooie sale om te spelen. Ja, dat is wel leuk. Prachtig. Maar door een roosje die naam weer, ja? Ja? Ja. Door een roosje zit in. Nijmegen. Oh ja. En dat weer een voorprogramma?
Ja, ik Danny Vera. Oké, hoe kwam het bij Danny Vera? Of hoe kwam Danny Vera bij Dijtlonen? Ja, hoe is het eigenlijk precies gegaan? Weet ik net, Ja, dat is we ook. moesten in Drielst spelen vorig jaar op dat festival. Ja. Maar toen wie Johan mijn soldaten naar Zuid-Afrika. Ja, En ik moet het putje toch graag pakken. ja, En dan had ik zoiets heim aanvreden. Ja, van, Oh ja. van Pigby. ja. Dat is ook wel leuk, want ik hier vroeger... Dat... Die spelen ook wel weer met Johan Keus en Ernst Langhout Jawel. together. Ja, Ja. Maar het leuke is, toen ik vroeger een jaar 16 weer, Ja. 15 denk ik, dan had ik Pigmeters een keer spelen, jongen. En Ja. ik denk, hé, dit is een mooi trucje. Ja. Dus die aan de poeren lennig bezig drinken Ja, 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 en ja. het klinkt als een band. Ja, En dus dat hik van zits als jongen. de one-man band. En nou is er in ieder geval muzikanten nodig dan. Oké. En dan is Ja. die ik met dezelfde jongen zelf op het podium. En zo is het maar Sietsenheimer in In Drielst. Oh nee, in Drielst. En Ja. daar is het contact met Danny Vera. Want daar spelen Danny Vera Daar uit? speelde Danny Vera ook. Ja, En toen kreeg ik niet een berichtje, hey Pik, gaan we muziek maken? Nou, dat is Danny. echt weer? En daar is het al in. Maar je meent daar die jongen al mooi met elkaar praten? en- Nee, ik ben wel straf weer aan. Want Maar hij spelen is jongen. Ja, of hij had me hier op een poster staan, jongen. En Ja, toen ja, had er even zacht wat ik wie. En Oké. Danny Vera is wel leuk, hè? ja, vet ik eigenlijk. Ja. Maar aan nog 14 dagen of zo maak ik weer een festival hier. En waar Danny ook speelt. Oké. In de Dus wedstrijd. dan hebben we een soort terugrennend contact. Ja, het is een beetje oorsomgaan. Ik zou wat meer werk in Holland gaan via Danny Vera. Ja. Maar ineens over Danny Vera een heel prut in Friesland. Dus het is, het is een beetje oorsomgaan. Was er ook wat in, hè? Ja, wie is zoeker? We hebben die zoeken Dat gaan we daar nog tegen. Nee, hel ik wel voor jou. Maar ja, dus nog even, dan zit Danny Vera bij het voorprogramma. Nou, dat zeg ik niet aan vertellen, dat is wel grappig. Nou, vertel nou maar dan, ik ben nou toch. Nou, toen we voortgingen, hem met die plagen me de hele tijd wat. Ja, Hem met Frierswijzen en Ja. ja, dat mag ik zeggen met mijn bruine Jodenkap. ja, dat is ook zeggen. Alsof hij accentloos is. Ja, wat zo, hij is een zeeuw, hè? Dus, Wat zei? hij is een zeeuw, hè? Ja. Dus dat wie wel vriendschappelijk. Ja, dat was hartstikke leuk. Ja, Maar toen het laatste optreden, toen hadden we een briefje achterlaten in zijn koffer kunnen die deel in de kleedkamer. ja. Nou, Danny, hartstikke bedankt dat je in ons naprogramma wou spelen. Wie Ja. weet kom je nog een keer in ons voorprogramma. Groetjes Jack en Crew. Ja. Maar dat kon er wel high, hè? Dat doorstapt dan, ik bedoel, of twee, nou ja, dat is ook eens keer ik verkeerd vallen. Maar dat, Nee, maar de hele media weer gewoon Dat heel wist het al. allemaal. Ja, ja. Ja, dus dat kon wel. Ja. En zijn vrouw ziet erbij en die laak al. was dat tussen haakjes nog altijd net een gevulde koek van je had? Nee, ja, nee, graag. Ik rijd die dingen nooit kwijt, joh. Nou, Dan neem ik samen mijn hoofd, dan lezen mij zo wel. als we manier net vier, dan krijg je manier mooi, ja? Ja. Nee, ik ben net zo sweet. Maar de eerste keer mooi hem, of in het voorprogramma weer door een roosje? Maar dat is ik al een seel Ja, om... ook nog door een roosje op de melkweg eerst weer, dat weet ik even net meer. Krijg je dan ik pint lief van zo'n seel? De eerste keer al. Ja, hè? Waar ik sowieso, want toen ik ook al ontsteek. In januari. Ja. Ja. Niks zo raar aan door erheen, maar toch maar heen. Ja. Wat is dat met die longontsteking altijd dan? Ja, die komt dit hier vooral, dat komt telkens wel weer om. Ja, hè? Maar mijn omke zei er hier ook, ja. Ja. En dan hadden ze nog ook wat onderzoekjes te doen. Ik Ja. geloof dat hij wat naweking in een mild had of zo. Ja. En dat er daarom tot nog precies zit, weet ik net. Zie je dat ik dan over die door tegen, ja? Nee, heb ik geen last van, Nee? ja. Oké. Of doe maar er last van, hè? Nee. Nee, ik vind het wel lekker even. Want het is een beetje een zoele, brodzige jong. Dus een beetje wind erin vind ik wel even fijn. Het is nog wel lekker, Ja. die wordt zo'n plakdij. Ja. En de peukdumper, ja. Ah, baafkes. Ja, we weten wel hoe we op die pas maar. Ja. Maar Maar- ik denk er al, wat dan hetzelfde we gaan eraan en hier een pilsje en dan hebben we de hele nacht nog. Ja, Ik dat zou mag. het je willen, dan misschien jou is de tweede helft. Ja, dat haast wel jacht is. Dat denkt van tevoren echt gewoon nooit. Ja, ik wil net die kuur verknallen. Nee, Zo. nee. En helemaal steen is geen optie? Oeh, een pilsje. Ja? Jawel, gewoon helemaal steen jawel, maar liggen? ik vind dit wel even. Ja. Dus haast wel een momentje denk ik om wel lekker 1 of 2 Dat vind ik wel. Dat later. Is, dat is dan een bijzondere jong. Maar zo ken ik ben dan bang dat het verkeerd valt. Ja. En voor hetzelfde maar we de hele nacht nog. Zo nou je dat in de laatste oorlog door of zo. Dan We gebeurt maken het. sowieso de hele nacht al, hè? Ja, daarom. Dus als ik nou een bier gewoon en ik weer aan, dan ben we mooi klaar. Ja. Ja, dus dat kan beter zo laat mogelijk. Ja. Ja. Ja.
Maar ik kan me nooit het best van maken. Daar reis je heen. Hè. Die echt een squalreis geven. Willem heeft mij voor de gezelligheid. Zo hier op zich hier zijn jongen net zo om. Ja, maar ik zie er hoe in. Ik denk, oh man, dan ben ik zo heel. Dan maak ik al bij die. Ja, bliksem. Dus man, je man voor de telefoon pakt, ik kreeg voor een kuur. Ja. En na 48 uur een 4 staren verschil zei er een wiegellokker ik zag. Ik denk bliksem, en het is dan mooi als zo'n die tank en als die hier om mij werken meest en dat wil je niet missen toch? Nee. Nee, niks naar. Nou ja, ik wil zo graag dat die. Ik zou het zo mooi vinden als we een paar hier eens een keer hier op Romsje kennen en daar zou het van ja, maar dit wie aan jong, toen stiek ik daar en daar op het punt van mijn carrière, op het punt van mijn leven. Ik zou het mooi vinden als we een paar hier als een heel eind verder bent en dat we dan nog eens een keer weer Romsje kennen op deze jongen. Ja, maar Ja? ik had nou ook al. Ja? Ja, want het zei ik tegen Willem. Willem had dan een laatste docu om maken in Fries. Ja. Ja, een interviewtje. Nou, dat is 20 minuutjes. Ja. Ik zei wel, er is alle andere koeken en bij Wimpy op het bankje 20 minuutjes. Maar ja, wel een laken. Dat vindt ik geweldig. Ja. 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 Maar alweer hoe ver we hier weg zitten? En wat zou je staan over deze jong? Wat voor fase dat in je leven weer? Nou, dan maken we dan zijn westje aan tegen, Ja. want het ontwikkelt bij mij. Elke week ga ik eigenlijk weer een mijlpaal. Ja, Dus het is, alles is nee en alles Je is echt- grut. Recht omhoog? Ja, op tijd nou. Ja, hè? Ik had de telefoon toe zeggen, de optredens net om op te scheppen, maar wie had best wel druk. Ja, dat zie ik 2 linden en dat kind is niet opgaan. Nee. Ja, dat zou ontsporen zo in leven. Weet je wat ik tussen haakjes wel even doe? Ik blaas die fakkels weer even uit, ja? Want anders dan ben je aan leeg voordat we er weer aan Ja, tafel ja, zijn. ja, ja. Ben zo weg. Als het jongen dat het boordje nou weer gewoon in het water laat? Nee, nou die is op blij. Ja, je laat gewoon weer heel Ja. De mensen gaan gewoon rustig, per rustige dagen plan, denk ik. Dat zou kennen. Dan maar daar even stafzoeken. Misschien wat ik doe. Maar dit is gewoon. Het is gelukkig maar wat droeg zongen. Ja, ik heb dikke profiel. Ja. Ja, Ik denk maar de kistjes maar even om, anders wist ik niet hoe blabberig wat het hier is. nee. Nou, gaan we aan de beurt een keer stafzoeken, hè? Best. Oké. Dan moet Lisa het even zien, dan gaan we elke dag thuis ook nog. Dus het is beter dat ik hem stafzoeken. Daar stel je een beetje zo wat zitten blijft. Nee, juist. Dan komt beter over in je maar hoe het thuis gaat bedrijven. Dit staat wel goed, denk ik. Ja, ja. Ja, stafzoek je ook altijd wel, hè? Ja? Dat vind ik wel grappig. Hm. Die Herman Brood is een hobby, hè? Oh ja? Dat verhaal was juist van Sandra Brood. En je Ja? deed er niks in de huishouding, maar stafzoeken vond ik gewoon leuk. Ja. Dus had er in de kamer, pakt eerst stafzoeken. Ben je over de meisje gek? Nee, bij dat is- Sandra dan. Oké, Dus ja, die is ja. niks. Ja. Dat vond ik wel therapeutisch. Dat ja. droeg je een fijn gevoel. Ik had het altijd met afwasken. Dat vind ik echt leuk. Ja, meestal. Afwasken echt leuk werk, ja. Ja, wat is toen voor de vrouw die kreeg? Ja. Nou, misschien laat ik die nou van Lennart afwassen. Maar nee, wij eigenlijk wel een afwasmachine gewoon. En die ging op een gegeven moment stik en wij in paniek van, oh god, ja, dan ben je mooi de klas. Maar zo Ja. snel mogelijk naar je afwasmachine aan. En toen begon we de auto wassen even noodgedwongen 2 dagen. En we gaan net 2 dagen. Ik zei tegen mijn vrouw van mij mag ik wel zo horen, want ik vind het heerlijk. Spaarhuis die zijn. Ja. Nou, ik het me wel vind het opvallen. echt een heerlijk moment om even, of lekker zelf en je zet een plaatsje op even net om Ja. te pielen. Of je bent even mooie vrouw of mooie band doe je dat en dan ga je er even over. Ja. Dat is eigenlijk wel een heel mooi therapeutisch moment, dat afwasken. Dat vind ik soms met eten sieren wel leuk. Een muziekje draaien. En
Met wat sneeuw, met een oorplaatje erin. Ja. Een glaasje bier in eten. Ja. Maar de banden zuchten al dit zo. En dan begon ik de tijd raken. Hè? Nou, even niet een pilsje, dus ik kan hem even op zacht. Maar het kleer weer, dan vreten ze de vingers erbij op. Altijd. Dat is- Maar dan drink je een pilsje als de band erbij binnen, dat Jawel. vinden ze net, of dat vind je Nee, net maar dan bezwierlijk. zit je net te soepen. Nee. Maar op het heden drink ik de trode week natuurlijk helemaal niet, ja? Nee. Maar natuurlijk had ik wel een weekendje hebben we net een optreden. Nou, dan ook op snel op een Nijmegen 12 blikjes, lekker ijskoude blikjes en mooi muziekje erin. Ja. Dan komt Lisa met de hapjes aan en nou, dan zitten we even een paar uurtjes. Leuk. En muziek is altijd blues en... Nee, hè? nee? Nee, absoluut niet. Nee, dat is best wel heel breed. Ze nemen me dan bluesmuzikant, Ja. maar dat zie ik zelf eigenlijk net. Nee? Nee, het is wel een beetje bluesy. Maar Ja. er zit altijd wel een beetje bluesy. Maar het is, Misschien is het moeilijk om... ja, definities van stijlen ben altijd lastig. Maar wat is het dan? Blues, Americana, bluegrass, rock'n'roll? Wat, Ja, wat is het? Ik vind Amerikanen kon wel, nee, hè? Kon wel aardig dichtbij, want dat verwisselt eigenlijk alles. Hè? Er zit country in, er zit rock in, er zit blues in, er zit Ja. bluegrass in. Ja. Dat vind ik toch wel Maar Danny betere Vera benaming. kun ik Amerikanen nemen. Dat is toch wel de woord zoals dat doet, hè? Ja, die had wel meer wat, nou, de bekendere hits, zeg maar, die had er een cover gedaan. Mhm. En ik kon mij onbekend werken, hoor, zeg maar. En toen ik twee eigenlijk mijn Scottish Byron begon te spelen, die nummers. Maar ik ken hem nog niet eens. Nee, dat bedoel ik net. Ja. Hier kom hier eigenlijk. Nee. Hoe heet hij? Maar Scottish Byron of Byron nemen ze hem. Ik zei altijd Byron, maar het is Byron. En hoe kost dat? Ja, via internet. Het wie ik zo'n MySpace muzikant, wist wel. Via dat is ik nog nooit verjaard, maar die voelt dan op MySpace of op YouTube. En ik eens een paar 1000 views of zo. En dan verdiepen die dan eens wat in. Ja. Nou, dan begin je die nummers te spelen. En toen kwam ik Johan zien, ik zei, Sasa wil ik het ongeveer ook graag hebben. En Johan vulde dat precies goed aan. Dus we begonnen dat op het podium te spelen. En nou, toen een jaar later of zo, toen boekte Iduna, die boekte hij niet in Scott. Ja. En nou, dan mochten we het voor het programma doen. Ja. En als je daarin draagt dan. Ja, steeds niet in met de grote man zelf in. Wanneer wie dat? Na 2 jaar denk ik Ja. ongeveer. Maar het leuke is nog, juist ben ik weer in Amerika draait, in Texas. Want Scott komt dus uit Texas. Ja. Maar mijn uitvoering van zijn nummer, Die drukt die eruit? werd wekelijks daar draait. Mhm. Ja. Juist En hoe is dat dan? Vrienden van huis uit Cuba, die man die had een zuster in Amerika te wonen, Ja. in Texas. En die had toen wat playtime voor ons gekocht, ik wil voor $50. Ja. En dat is al een paar maanden geleden, maar ze bleef ons nog draaien. Dus het werd eigenlijk waardeerd. Maar je kunt de playtime op radio kippen? Ja, wie is een actie of zo. Ja. Hoe dat precies in was, weet ik niet. Maar ze bleef ons draaien. Juist recht we. En from Dus- the Netherlands, Jack Bottleneck. En, Komt die naam even goed, hè? ja, en dan stond ik tussen Tony Joe White en John Mayall. Ja. En tussen die grote blueskappen. Cool. Nou, dat vind ik dan nog wel wat. Wauw, dat lijkt mij ook. En dan moest je voorstellen, Scott Wennertuin, die had zijn eigen nummer voorbij komen van de Fries. Dat is toch een beetje breed. Maar ik kan mij, het mocht, ja, ik kan hem vragen, maar ik wil Ja. nummers van die opnemen. We zitten mooi in de kleedkamer in Duna. Ja. Ja, en we roken en een glasje whisky. Ja. En nou, het rook gewoon, ja, dat vond ik geweldig. Dus een echt teststemming kregen. En een hackersap boys, hè. Had er ook wat van zijn, hoe dat vond? Nou, je had toen alleen nog een nummer live van ons, ja. Dus toen hingen we het nog net opnamen. Eigenlijk maak hem dus even een discje thuis. Ja. Best er net eens keer aan wat je ervan vindt. Ja, eigenlijk wel. Dat Ja. zei het wat. Ja. Die winnen we nog net in op. Maar. Dat zei het wat. Maar als je mandje de hackers had, boys, dan weet ik wel mooi. Dan mocht ik toen ook het voorprogramma van doen. Ik ben heel dom, maar die ken ik ook niet. Ah, maar staat eens op ziek. Ik doe wel. Hoe klinkt dat? Hoe heet dat? Hackensaw Boys. Zo'n 8-kappige band of zo. En dan alles akoestisch is hoor. Contrabas, mandoline, banjo, je mijn washboard en... Kun je die op YouTube vinden? Jo, ja. Maar het eigenlijk Hackensaw Boys live at the Shed. Dan kreeg je echt even een goede indruk van wat die man... Dan beuken ze daar in de duinen de tent plat. Hè, en op laatst met de versterkers uit. Hè, vanwege de vergunningen. Ja. En dan springen ze met de hele band voor het podium. Spelen ze nat houden. Wist je hoe ze het schreeuwt? Ja, ja.
Ik ben handig op bliksem aan op computers, ja. Dan hang je Wat weer een deze. leuk ding. Zo'n wel gekker. Had ze net een iPad? Nee. Dan moest je minder hebben, want die is toch helemaal online. Dan wist ik wel wat wij, ja. Ik kreeg een commentaar van mijn collega's. Hoe is het nou, maar je nou een iPad op televisie, weet je? Maar dat is mijn eigen, daar ben ik dan weer over verknocht. Nou, als nou Tom Waits was, die zei dan, ja, kom ik in de muziekwinkel, ik ook met nieuwe piano staan. Interessant. Ja, ik kan elk moment herkend worden, zei hij dan. Ja. Nee dus, maar meer dan ik herkend word. En dan ga ik met de baan het zwaard al je rad zo voortbrengen, ik voor 20 arbeiders om me heen. Ja? Want die hele harde steken en instrumenten van het zwaard. Ja. En daar doet er zijn opnames mee, hè? Een harde troep. Had je maar vond? Ja, even bopperste? zien. Nee, ik zal even zien, want ik had er een heel skoft net op zacht. Maar ik moest eigenlijk wel even... Get on your own son, get on. Maar met de shit. Nou ja, dit is wel... Ik denk dat dit wel aardig... Kom ik steeds nee opnames bij. Ja, dat skoftje net. Ja. Oh, wat leuk ding. Kunnen Maar we dit dat is zo'n idioot, jong. Nou, we net meer. Ja, dat komt wel wat meer, toch? Nou, het gaat niet zo hard, hè? Daar is het. Het is een fantasie, jongen, die zanger. Het is iets met stekker, ja, ik zit te klooien. Wacht even. Ik kom een beetje binnen, hè? Ja. Ik kroep die even om. Nou, dat vind ik wel gezellig. Maar als je die camera achter u, die moet wel even dit beeldje aan laten kennen. Dus we moeten even wat rond ertussen kunnen daar krijgen. hing de camera. Oh, sorry. Is zo eens camera's aan het jongen? Nee, maar... Ja, ik- 1, 2. Ja, die beiden hing, jongen. Nou, daar zit een. Och, hè. En hier zit een. Maar ik negeer die dingen altijd. Ja, dat weet krijg ik best. Nee, dat is je geraden ook. Heb je, hè? Hop. Ja, dit is samen afgeven. Ja, hè? Je bent maar met 4 man trouwens. Toen jullie doen, dan stien ze met zo'n 8 man opkomen. Je lijkt er op de bank stelde wel kwart. Ik denk, nou, als die nog speel je maar nieuw. En het die showtime, je hebt er al en je knallen zat er in een droom. Ja? Ja. Bam. Gewoon heel uren en toen hebben ze nog vlak podium en dan speelden ze nou gewoon. Die nekken en gewoon volk om en heen, hè? Bruce Springsteen lengtes. Ja, nou, die had ik maar een gezegd. Vind ik de gek trouwens, ja? Ja, hè? Ja, maar dan wel de harde sponsor. Ja, was net vorige week in het Malieveld, op het Malieveld West bij je? Nee, boeit me net. Tweet hier dan heb je Wat? Tweet hier dan heb je Clarence. Nee. En dat vind je net leuk, nee? Nee, het is eigenlijk net iets niet bij. Ja. Wat vind je ervan? Ik vind het een mooi feest. Dit was Maar ik beleid. kan me niet voorstellen dat ik dit net 3 uur volhouden om leuk te vinden. Dat Nee, ik- hè? Nou, maar jij nog maar niet een nummer, ik weet net. Maar ik kon net 3 uur dit soort feesten hebben. Nee, we zijn rustig nemen. Ja, dat zit wel Aan alle een kanten. dynamiek in gaan optreden. Ja, ja. Ja. Maar dit is wel een mooi feestje, ja. Maar de energie spat er al. Ja, ja. En vooral dat instrumenten gebruik vind ik mooi, hè? Als ik zelfs ook zit, heb je gewoon met microfoontjes. Ja, wie ben zo verwend, wie met oren een element inhangen, wie met dit en wie met Ja. beuzenversterkers. En Ja. daar ben ik ook wel wat van genezen trouwens. Ja, ik heb al een keer een beuzenversterker met mij gekomen. Maar die man die staat akoestisch van een goede microfoon en daar gaat het heen. Ja. En daar spelen stuk muziek van hun of nee? Ja, op mijn cd Nobody's Business is van hem. Oh ja? Ja. Oké, dat is het openingsnummer van die plaat. hè? Ja, Oh, nee. ja. Vind ik net de mooiste van die plaat. Net. Nee. Nou, het is eigenlijk een roekertje in hoe het warm. Ik vind Chocolate Jesus vind ik heel mooi van die. Maar dat is Tom Waits noemen. Ja. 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 Nou, dat daar hier we het niet eens over. Hè. Ik wil eens een gebedje doen en ook wel eens. Ik ga mijn eigen manier. Ja. Ja, en dat zeg ik altijd in Chocolate Jesus. Hè. Ik zong er eigenlijk over van. Nou, dat iedereen nou over wat geworden heeft. Christen, moslim, boeddha, let nou over wat geworden, had daar respect voor. Hè. Ik heb respect voor hem. Maar voor mij is het genoeg om snel eens even zo'n chocolaatje te kopen in de vorm van Jezus.
Zo ik hem op, ik val even op de knibbels, ik dank even Ja. en dan kan ik de hele week wat zien hoor. Hm. Als je hem daar nou respect voor had, ga ik respect voor al die oren geloven. Dat iedereen dat nou doet. Hè? Dus ik kan mijn chocolaatje al oplossen werden, al die ellende. Ja. Hè, dat zat denk ik daarover. En selecteert zo'n nummer dan ik op zijn tekst? Als je denkt van ik vind die tekst mooi, dus dat wil ik dan ik jongen? Of maak ik dat net zo vol uit en is het gewoon omdat dat versje mooi vindt? Waarom covert zo'n nummer? Ik kreeg er wel een gevoel bij. En voor we opnamen, haar speel ik zeker leren. Voor ik met jou ga spelen, speel ik die noemen zo. Ja, ja. Heel in de Noord muzikanten binnen. Maar is het tafel dat zo Chocolate Here speelst? Of is dat echt omdat je denkt van dat is een verhaal dat past goed bij mij, daar wil ik wat mee doen? Ja, nou dat weer het gevoel wat het met jou en ja, daar zit wat in. Dus dat wilde ik en daar hield wat om. Ja. Dus dan wil ik dat graag spelen. Ja. Hetzelfde als Tango till the Shore, dat weet de jongt een hele andere betekenis, maar ik ga hier eruit. Ik laat weer eens aan te kijken. En maar ik doe eens terug uit de poorten, ik zei dat, ik zit de poorten met de afval. Ik doe eens terug, ik zei terug. Ja. Tango till the Shore. Ja. En dan gaan al die net een volle poespas, smeet niet meer in het liekbeen en schroom mijn namen maar in staf op een motorkap. Zet een bluesband erachter en kwak me maar in Noord-Wargdal, boeit me net. Maar ik zei terug dat de poorten meer eraf vallen. Hè? Tango till the Shore. Dat de poorten die helemaal geheerd binnen. Dus dat haal ik daar weer uit. Ja. Hè, dat is mijn knipeetje daar. Ja. Ja. En wat Noord eruit halen, ja, daar ben ik mensen die halen er een hele opwaartskip uit. Ja. Het is maar kraakt hoe viel men. Ja, en Wat dat betreft past blues wel bij die natuurlijk. jawel, ik ben ook wel een bluesliefhebber, Ja. maar ik ben net een echte bluesmuzikant geworden. Nee. Van een week kreeg ik een voorstel. Ik wel leuk, jij wie voor Hilversum Treeën. Ik weet die namen zo niet meer. Hilversum Treien, dat is zo'n oude stempel, bottleneck. Ja, nou radio Treeën dan. Zelfs dat is al ouderwets. Ja, nou kun je snijden hoe ik daarin zit. Maar dan een bekende DJ en. Ja. Wist ik waar? Dat ging zo hut opkomen. Oké. Ooit zie ik het weten, maar ik typte voor een morgen en 3 keer de verkeerde pincode in mijn telefoon. Dus ik kan even geen contact met Lisa opnemen. Ja. Maar als ik dan even want die man hier dan boek schrijven over Amerikanen. Ja. Maar als ik dan mijn bekende DJ zo'n of 8 noemers pure Delta Blues spelen hoor. Ja. Nou ja, dat zei ik dus net zetten, want ik speel je net. Alleen Maar Delta een Blues. bekende 3FM DJ. Ja, en dan En tekst dan net van, ja, maar maak het mij net uit wat ik al zoek Moby dwaamaten. Nee. Ik wil dat wat. Nee, Nee? nee, want Dat is wel heel belangrijk voor die carrière. ik denk, maar ze weten toch wel waar ze vregen. Ja. Toen verdiep is die toch eerst even niet waar ze vregen. Misschien vrezen ze wel omdat ze heel graag daar willen. Ja, maar ik vreeg je Danny Christian toch ook net om een Motorhead nummer te spelen. Nee. Dat is toch, Nee, iedereen maar, had zijn eigen plakje toch, vind ik. Oh ja, maar... en ik wil wel 1 of 2 bluesnummers mee gaan spelen, maar net een heel programma. Maar de grootste hit van Triggerfinger is een cover van Licky Lee. En dan is het juist zo leuk om in een hele andere stijl die een eigen coverdel te zetten. Jawel, maar om nou een hele jonge puur die zwieren Delta blues te spelen, dat zou ik mezelf net doen. En nog helemaal net met je die ik net ken. Nee. En dan hier ik nog ongetraind, mijn eerste kennismaking daar helemaal, Ja. zeg maar. Nou, dat is trouwens net helemaal weer, want we werden al Steven Stassen draait en Dal Jansen en al die mannen huis al draait. Ja. Maar dan word je daar voorbereid heen gaan. En ik vind echt, dan hier ik Johan een keuze achter me laten maken voor die keer. Ja, ja. En Johan is iemand die had het beste met me voor. Ja, heel veel zijn van ja, ik zou ook wel eens een wereldreis willen maken of zo. Ja, maar ja, ik kan niet, hè? Nou, waarom niet? Nou, ik heb een verplichting tegenover Jack. Ja, ja, ja. Hè? Ik ben ook van mezelf begonnen en daar viel Johan zich zeer verantwoordelijk voor. Johan zal me nooit stikken laten. Ja. Maar wat soort dan laag bij de groen was dat ik nog steeds van ik gewoon even van mijn eigen succes laat Johan daar maar mooi zitten. Ja. En ik vleende aan de Hilversum. Ja, dat snap ik, maar dat kan op lijst misschien ook een wurggreep wijzen. Dat je, stel dat een wereldberoemde gitarist zegt, echt wereldberoemd, ik wil met Jack Bottleneck verder. En dus dat zo zo'n boer zetten van die carrière. Maar dat was net los van Johan Keus, dan kiest hij zelf ook dingen onthoren. Ja, Ik bedoel, loyaliteit is een mooie deugd, maar dat ken ik. Ja, ik weet wel Dingen goed, ik inhouden. wil dat Safia, maar Johan had ik wel eens horen projecten. En dan kreeg er mensen eigen ook wel. We kunnen nou wel wat. Ja. Maar we zitten nou in die opbouw. We gaan weer in Friesland op plaats spelen. We zitten nog Holland een beetje in. Nou, daar wil ik Johan ook bij houden. Ik ga dit eigenlijk in meedoen om Johan te danken. Ja. En
Ik wil Johan het heel missen. Nee. Hè? Nee. We zijn beide een beetje vreemde snuiters, dus Ja. dat klikt wel. Ja. Ik ben er ook, hij is heel rustig. Ja. Hè? Dus plus en min, loop nog maar aan. Mhm. Ja, nee, ik wil Zit hij maar kort als gitarist? Net in het paard, want hij is toch ook een soort multi-instrumentalist. Die en gitaar en bas en Ja. verschillende dingen. Nee, en dan dat- is het feitelijk ik. Dat, Nou, Johan is meer een solo-gitarist. Johan is technisch heel erg goed. Hè? Ja. En ik kan ook wel een beetje soleren, maar net zoals Johan. Hm. Maar hij pusht me daar wel in. Hè? Ik kan nu ook wel een elektrische gitaar. Ja. Want Johan vindt dat ik meer elektrisch maak. Ja, ja, ja. Hè? Dus maar zoals op het podium. Zie je daar voor mij eens een nummer op waarin ik mooi tussen die chemie tussen jij en Johan Sjoch. Kan ik die op YouTube vinden? Weet ik zo net hier wat er al een keer hoe de ronde gaat. Ik zie net zo bot. Nou, zie je maar eens wat. Dan heb ik namelijk even een stofzuiger op in tijd. Net dat ik stofzuiging in tijd zou we die muziek draaien, hè? Maar dan zit er iemand Nou, misschien wordt het er mooier van. Even zien, nou, maar gewoon Jack Bartle. Ja, maar Steven Sjen, Jack. Die fiskers. Daar ben je weer. Ja, Die win je juist die ook. wat maar die man niet naast. Nou. Tja, die had daar een viskersboot. En wat je, ik loop zo wat het hele kleedje van. Onbelekst in het enkerum. Dan is het malsteek nog. Ja, dan krijgen we ruzie. Tja, ze had daar een grotere viskersboot. Daar Ja. komen ze maar, volgens mij de Haaswaai. En dan gaan ze met zijn liesbootje hierheen. En dan zetten ze netten uit. Tenminste, dat doen ze vannacht. Ik neem maar aan dat ze dat nou weer doen. Ah, dit zullen wel vogelviskers zijn of zo. Ja, het is een soort van staande wand volgens mij. En Ja. dan, of zit ik nog iets heel doms, ik heb helemaal heel weinig verstand van visjes, sorry. En dan was hij zijn periode of zo en dan op een gegeven moment haalde hij het spul weer op. En juist die jongen had hier de hele nacht haast lijn. Ja, deze bootjes, daar zetten ze die netten uit. Ja, volgens mij wel. Ja, hetzelfde bij de Astley, die vogelviskers. Ja, Anders, ja, ja, ja. Man, een geweldig leven trouwens. Het werken man, wat mooi als die zag. Of net? Dat is een nou eens, ja. Vrij, hè? Ja. Maar de techniek telt er ook mee. Zoals al je beeldschermpjes. Als Zeg, hij die dat? wijskiem, ja, Is er die zo. was je? Zoals dat blinken. Oh, ja. Ja, dan ben je van die dieptemeters en fishfinders en dat soort dingen. Ja, is goed? Ik denk het al. Die man die kan de bodem lezen. Ja, en als er vis tussen de boot en de bodem zit, dan komt er een stipje. Ja. Ja, is dat een mooi leven? Ja, toch. Prachtig. Ja, Dat dat weet ik is al vis wel. gestikt, dus dat is... Ik had wel wat fruit buiten west. Ja, ik maak er een weilanden omslaan en bij het water. En, dan vond ik het pieken vangen echt zo mooi. Hè? Die roeghouders onder me Ja. met 8 maanden nacht in. Ja. En beulen heel een ezel. Waar is dat? Daar in Greensland, in het Westerkwartier? Nee, het bedrijf zit in Harkema. Ah, ja. En nou, het vangen zelf weer door heel Nederland en Oh, ja? Duitsland. Ja, Oké. Dus het bedrijf is een piekenvangersbedrijf? ja. Oké. Pluimvee vangbedrijf. Echt hier? Ja. Ja? Oké. Zeker. Maar we kan Ik, met ik, direct dacht- worden. ik ben heel dom, dus ik dacht dat elke piekenbedrijf zijn eigen piekenvangers in zijn hier. Nee hè, nee Oké. hè. Nee, Het wat is echt zo- een pluimvee-vangbedrijf. Ja, want zo die pikjes die gaan één keer in zo'n weekend naar de slachterij. Dus dat hoeft maar één keer in zo'n Ja, dat weekend. is natuurlijk ik zo. Zo, dus Ja. daar gaan bedrijven voor. Ja, oké. Hoe lang is En het die hier? bedrijven, dik niet over hier. Ja. Alle nachten, dat is altijd Ja, nachts toch? ja. Ja, ik was hoe daar, hè? Maar nachts ben je reiziger. Ja, ja. Dat is het Zes idee. met die jacht en dijskamers, hè? Die nacht en dijskamers. En dan is de hele nacht graaien. Nee, door is er heen. Nou, het is maar strijken in een hak, ik hoe er even, ja, misschien wel 100 meter lang en Ja. 40 meter breed. Ja? En dat is alleen maar pieken. Hè? Ja. En dat is juist hier en daar een zwart gatje, daar is nog wat ruimte. Ja? Dus dan komen de chauffeurman, die riet een container, vroeger weer een pallet met 4 stapel kistjes. Ja? Die riet erin, dus dan Maar was de eerste... hoeveel man ben je met 6 man in het hak, Oké, in de regel. ja. En nou, dan is dus eerst naar die eerste pieken, dan pakt jou in elke hoorn, die doet erin en Ja. dan komt een heel groot gat. Dus met al die- Maar rennen ze van die voort? Is dat, ja, is dat moeilijk? eerst Ja, al ja. even. Maar dat is 2 containers en dan is het één grote dikke witte takken. Die pieken die zitten deuntje in maar rond. Ja. Dus dan rent toen naar die ronde pieken daar. En stel dit ben de pieken. Ja, Nou, die zitten de eerste. ja. Dan komt hier de container te staan. Dus toen rent even naar dat rondje pieken en dan is hup, tup, tup, en dan hastel weer acht. Ja. Baf erin. Ja. Nou, zo rent de hele nacht. Met die pieken. Dat mag een behoorlijk zwier werden. Ja, op zich wel. Maar urenlang achter elkaar, dat is nogal wat volgens mij. Maar wat is sfeer? Ik heb vroeger ook wel in de fabriek staan Ja. en dan hoorde ze eigenlijk alleen maar een farm vol te eten met een paardenbakerij Ja. en de klok stier voor die uur. Dus die is 8 uur lang met een spuitje in. Oh, Ja.
Dat vond ik pas weer. Ja. We stonden heel naast hen wegvliegen, die pieken die verdwijnen als sneeuw voor de zon. Ja. Hoe drokker het haast, hoe jaarder dat de dag om is. Ja, dus wat is nou zwier? Ik kan een keer of wel eens nachten in een koekenbakkerij werken, een koekfabriek. En dan kwamen koeken, die kwamen van die roene cakejes, Ja. mooi zo'n chocoladelaagje. Zo. Die kwamen dan als roen cakeje, kwamen ze over de lopende boos in uit de openwaai. Dan kwamen ze bij mij en ik weer het chocoladebadje. Ja, En dan gingen ze trots chocoladebadje. En dan kantelden ze, zodat de chocoladelaag boven weer. En dan gingen ze trouwens koeling dat het chocolade Ja. goed was. En moest er alleen maar, ik moest in de gaten houden, zo nou en dan kantelen en koek net goed. En dan moest ik niet meer maar recht zetten. en dat is een hele werk. Ja. En dan met wel hele lange nacht. Dat Dus dat is inderdaad een soort van sfeerwerk. Dan. Ja. Juist omdat het zo saai is. Geestelijk is het allemachtig slopend. Ja. En dan kakslichamelijk, kijk in. Ja. Hé, ik vond het altijd heerlijk om een beetje te zwetten en ja, dan weer de dijs aan te doen. Moest er net sneu voor die beest. Nee, wat doe ik het nou door het nooit wel. Ja. Hè? Ik kijk er merk wel eens wat onder die veganisten en de biologische kippen en de biologische. Maar dat ken nog maar net. Maar die ene slachterij, die, die in Kardenharden. Die slachten, dat is één slachterij in Friesland. Die slacht al over 1 miljoen op een dag. Nou, dan al die andere slachterijen in Nederland. Dat kent toch nooit van zijn leven vrije uitloopkippen. Dat besteedt er net, want Nee. dan is er geen ruimte meer voor u. Nee. Hè? Nee. En dan zetten ze er in de winkel wel op biologische kip. Ja, maar is dat wel zo? Hè? En nou hebben we hier hele strenge regels met piekenvlees en weet ik het. Maar dan hebben ze pieken uit Oekraïne wij. Daar zijn al die controles net met medicijn. Mhm. Maar op een verpakking staat kip uit Nederland. Hollandse kip. Ja? Maar het komt uit Oostblokland. Ja, en daar gaan ze de beulen en woffelmedicijn. En daar wordt net op een brood en poortjes jongen. Maar er goed. staat wel op Hollandse kip. Dat kan er niet een reden zijn om te zeggen van we moeten maar ophouden met piekenvlees eten. Ja, maar ja, dat slaagt die ook net. Die had je op de prutte culturen in Nederland. Die mensen niet de hoofdzaak piekenvlees. En Die dan- eten geen barrelvlees Nee. en andere dingen. Hè, dus, Maar die jarenlange carrière als piekenvanger had hij er net van weerhouden om ik gewoon piekenvlees te eten? nee. Ja, het eerste jaar hier wel. Ja. Ik smal er ook gewoon een komstuk werk bij en dan hier is met mijn kipfiletje keer en kippensoep. Ja, nee, dat goed ik dan even net. Maar daar best op een gegeven moment Ja. ook weer hoe beginnen. Ja. Dat went echt, alles went. Ja. Ik ga even de stafzoger. En wat zou ik eigenlijk wel doen? Oh ja. Dan zoest af naar die visjes gaan of dan zoest muziek van diezelf opzieken. Oh ja. Ik kom zo weer, hè? Jo. Musician is the best way to learn, practice, and master the guitar. Just grab your acoustic or electric and play along. Musician listens to you play. Nee, hoe kreeg ik dit weer om? Eeuw.
Nou, hoe kreeg je dat domme ding weer uit? I started rolling down on the lost highway, just a deck of cards and a jug of wine. And a woman's life. I'm the rolling stone, all alone and long, on this road of sin, I paid a call. When I walk by, all the people say, hoe zet het ding op pauze en hoe kreeg je hem waarom, zei ze maar, vorige. Wat vind je? Ja, maar wij. Pauze, zit je gewoon in midden. En hoe ging dat vorige weer doen? Vorige film. Vorige filmpje? Wat even, waarom is die? Dat als een jongen? Ja. Oh, hè? Ja. Ja. Maar wie zit voort? wel En nou wel. zitten wij in Ja. dinges. Ja? Dat is nou moeilijk om wat van diezelfde te vinden. Ik weet niet eens wat er al hier op staat. Just dan nooit stiekem thuis. Nee, niet meer. In het begin wel. Ja. Maar met die mobiele telefoontjes zit er toch geen bijhouden meer om. Nee. Dus van Lisa is het beter dat ik nou stafzoging in zou staan? Nee, ik heb wel eens stafzoeken. Ja? Ik kan toch even niks vinden. Nou, dat is dat helemaal, dat is dan niks voor jezelf, vind ik het. Nou, net de mooiste opnames die houden er gewoon net op. Dat is de hoofdzaak wat Noord erop staat. Wat zie ik het? Noorderwien? Nee, du moest een filmpje gehad, Ja, Johan tussen en daar en ik. Johan Keus. Ja, en dan afwissel je met solo's of gewoon de samenwerking. Wat- Ja, dat wil ik zien. Oh, nou ja, dat Dus is het kan van mij gewoon een Noorderwien opname worden. Als het Jack Bottleneck Noorderwien, dan hebben we de mooiste registratie, toch? Of was dat, nee. Dan was het nou net op Melkweg mooi een 5-camera registratie en 16 of wat. Jack Bottleneck Noorderwien wel. Ja, zullen we daar eens kijken? Maar de leukste dingen gebeuren eigenlijk op optredens altijd, ja? Ja? Ja. Maar dan gaan we wel slechtere beeldkwaliteit. Ja, zeker. Dus je helpt niet de vrijheid. Ik pak gewoon de simpele slagen en wat filmpjes. Je helpt niet de vrijheid om je eigen tempo te bepalen in de Ja. zang. Ja, ja. En Johan showt er gewoon weer op met de solo's. Ja. Dit is wie mij zo wat een gitarist er naar bij. Nou, Siki maar uit was dat het mooiste vindt. Nou, dit wie verschrikkelijk.
Daar heb ik last van de longen. Dat weer mij ja? in de harmonie weer dat. Maar je ging met die oren gitaristen dan bij. Dan had Johan baas, ik had slag en Koop had de solo even. Maar dit doen we in de regel gewoon eens bij. En waar moet ik nou op letten? Tussen je hem samen spel? Nou, als je Johan had de baas, Ja. eigenlijk had hij nou de solo. Daarom zei ik ken dat een mooi filmpje vinden. Ja, dan is dit dus ongeschikt. Het is jammer voor Willem de Vries, Ja, maar gooien we weg. zo maar No Wake is het wel heel goed jaar, maar dat is alweer officieel een clip, dus juist is net echt spelen. Oké, dus dat schiet ook niet op. Nee, En had ik nou Jack Bottleneck live in tik, waar komen we dan? geen idee. We hebben nog een. Dus dit is op opname die. Nou, Dwan? Ja, maar dat spelen we wel live in. We hadden de basis in die ik daar zet. De basis. Dit weer maar eens even, wat weer de opname daar? Dit is de opname die van de CD, zeg maar. Waar heb je dat? Die Bob de Boer in Verwert. Verwert, Ik ja. ben een oud collega van hem. Ja. Ja, Goh, weet je denk ik wel, leeg. Het Heeghuis, Ja, het heeg hout volgens mij. zei hij. Oh, wat dom dat we dat niet weten. We zetten het erbij. Volgens Ja. mij het Heeg. Live, dat is het job aan wel. Wij moeten Bob wel even recht, want het het goed te zeggen natuurlijk. Ja, maar het is volgens mij het Ja? Heeg, ja. Oké. Zo het goed is, staat het hier aan aanplakt op het door. Oh, het Heeg. Het heeg. Juist. Het heeg in Verwert. Verwert. Het mooiste Ja. plak van muzikanten. Ja, dat is een geweldig plakje daar. En even, voordat we verder, dit, je hebt op een dag, op een paar dagen daar alles opname. Ja, eigenlijk. Het hele album, wat nou het album is Ja. van Jack Bottleneck, dat is hier op dat moment opname. Eigenlijk zit er maar oorlog werk in. Oh ja? Qua opnemen. Is het zo makkelijk? Nou, blijkbaar. Ik weet, nou, maar als je voorstellen, dit is wel een van de beste geluidsmeesters die ik ooit troffen Dit is heb. Martijn. Ja, Martijn Engbrenghoff. Engbrenghoff, ja. Ja. Die jongen die had goud neer en die hoed er maar uit de sjen en dan doen we dit microfoontje en dan doen we dat even. En die had het echt al klaar. Ja. Hè, wie hoe daar net naar om te zien. Wie zit er daar en Martijn die ritselt dat wel. Dus daar hebben we verschrikkelijke lok maar gewoon dat die jongens helpen gewoon. Maar waarom doe je hem dat daar en waarom maar die mensen? Is dat, wie het plan doet al om echt een cd te maken? Nou, het zou wel Of een iets van demo worden, maar het pakte zo goed op uit het wie toch echt wel een album. Huh? Hè, maar ik hier wat gedonder gewoon met amateurs, zeg maar, wat gebleksem. En dan vertelde ik Willem en nou is het gebeurd, zei Willem. En die vertelde dat bij de omroep, die jongens als Martijn. En, Ja. nou, dan gaan we die jongen helpen. Alle jaar helpen ze. Ja. Hè, het is bijvoorbeeld, ik master van Harry Zwerver. Ja. Nou, dat Ook is niet de hier- minste. Met echt net de mensen hier, vooral hier in Friesland Ja. net. Hè, Ja. dus ik kreeg hulp van de kapsteken. Ja. Hè, en daar Hoe kwam viel dit dat? uit. Ik bedoel, Geweldig, daar ben je heel geweldig. trots en dat is, oh, Natuurlijk ben ik daar trots ja, op. maar ik kan er bang voor worden dat ik voor bliksem, want dat soort mensen hun nekken Oh. van mij door uit te steken. Dus ja, daar had een orenmuzikant een beetje een cd gemaakt. Hier, dan zegt hij, hij staat gewoon een budget van €20.000. Nou, En dat is toch net? nou, lang net. Nee. Lang net. Ja. Lang net. Ik denk dat het meer totaal €20.000 is. Hè? Dan Ja. kun je het alleen maar groot zijn als je hulp krijgt van zulke mensen. Ja. En die hadden van zware ook opstarten Ja. Dus dit, wat we nou zeggen is eigenlijk een memorabel. Ja, dat wie die, oh. Ja, hè? Ja. En welk nummer is dit? Dit is... Lost Case of Being Ja, Found. dat is ook een nummer van Scott. Scott is wel. Oké. Dit werd nou in Texas draait. Dit noemen we net, No Way. Oh ja. Wat het is. En is dit een mooi nummer? Ik vind wel. Waarom? Ja, verloren zaken, basket case, lost case, being found. We zijn eigenlijk net meer te redden, maar ik had een goede vriendinnetje van. She's got green eyes and a ways to go, but she's crazy in the head, you know. Die eigenlijk een beetje opdroegen aan Lisa. Ja. Met his young dog, she's got blue eyes and a ways to go. Maar Lisa's green eyes. Ja. Dus dan had ik nou een gedonder met gewoon om telkens dat hier een wutje erin te krijgen. Maar dat wie een knip eentje naar Lisa. eigenlijk. Wist je dat? Ja, zeker. Ik hou bij elk nummer had ik zelf wel een bepaald gevoel aan een knip even, aan een insteek. En dit veske is toevallig eigenlijk een beetje van Lisa. Ja. Mooi.
En technisch, waar moet ik technisch op letten? Tussen Johan en Nou, mij? ik jou zelf het tempo aan. Ik pak de slag en hier en daar een riedeltje. Hè, zodat ik het trog in letten kan. Ik kan mezelf begeleiden zodat het in het goede tempo Ik ben geen is. muzikant, dus ik moet me dat proberen voor te stellen. Nee, kijk, net, ze praten het meer over de laatste tijd. Maar, nee, zo, dus dat, ik pak het simpele werk zodat ik ongeremd jongen kan. Zeg maar. En de dingen eromheen, die pakt Johan. Ja. En dan had Johan hier toevallig even je solo, want we nemen hier, krijgt de basis op die beelden als ze broekt. Ja. En Johan had de basgitaar, Ja. bassdrum, ik had de slag en de zang. En dat is de basis van de fundering van het noemen, zeg maar. Nou, later gaan we er nog. Ik wil een sporige b-side van banjo solo en nog wat dubbelstemmige zang. Het lijkt mij zo moeilijk als muzikant, maar ik ben geen muzikant, om in woorden om elkaar te vertellen wat je in muziek doen wil. Ja. Ik bedoel, als dat is het echt, stel ja. hij doet wat en dan was het correct even een oorzaak. Maar staan woorden vinden om te zeggen van ja, maar om die en die zo. Of is het gewoon pielen en kun je dat in de muziek voort? Nee, soms wel ja. En als dan ik dan met jongens als Johan te maken krijg, maar die vakmeisjes, die had termen. Nou, die heb ik nog nooit van ja, het is zo. Maar sta er gewoon begin dat ik wel een beetje te, bijvoorbeeld, ja, hij klinkt romig. En dat Zo. denk ik zo, waar gaat het over? Nou, dat zei ik vroeger, ja, je klinkt wel lekker warm. Ja, Zei hij dan, hè? Nou, hij klinkt Ja. wattig, Ja. zei Johan. Ja. Nou, die monitor klinkt naar karton. Ja. Hè? Ja, dat begreep ik al geen net. Maar zo, ik ben niet Johan, nou ik wat. Ja. Hè? En Johan draait al zo lang mee, die snapte wie wel. Hè? Je wist wel waar ik heen wil. Maar de theorie, akkoordenschema's, wist al als een A-mineur naar een D-akkoord komen kennen en dat soort dingen? Ja, dat was. Ja, Zo, ja. ik ken geen noten lezen, maar ik heb wel die bluesgamers in een hol. Ik weet dat ik een blues had. Ze me zei, jongens, blues die G. Nou, dan weet ik, er komt naar een C en er komt naar een D. Ja, precies. Hè, dat Ja. weet ik wel. Ja. En mijn E, er komt naar een A en er komt naar een B. En mijn D komt er naar een A en een G. En Ja. zo, dat weet ik al Ja. wel. Ja. Hè, schema's weet ik wel. Ja, Maar dan ja. mag bij mij net omkomen met tongleiders en dan pak je die Nee? terts en dan pak je dit en dan pak je... Nee, Nee, dat is krentjebreed voor mij. Ja, ja. Zo maak ik geen muziek. Nee, nee. Hè, ik wil ook net Noorden lezen, dat wil ik net meer leren net. Want dan maak ik helemaal kist op net Noorden nulpunt lezen? beginnen. Nee, helemaal Nee? niks. Oké. Nee, helemaal niks. Ik word het even jaren. Maar zo, ik snap die akkoorden wel. Ja. Zo, die banjo weer er later bij niks. Die eerste. Oh, ja. If you tell anybody that shit in town, it's like a handful to come on round. It's Zo, like ik pak die a slaaf. lost keys are being found. Baby, roll your window down. Nou, jongen had de baas en een hi-hat. Dat Spend oh, last je night take away. standing at the moon. Praying that you be back soon. Where I lay down where I lay with you. I went back. Zo, nou juist eigenlijk even weinig, maar was het juist. Hè, later komt het banjootje nog even omhoog. Nou, en jij nou een beetje dubbelstemmige zang. Gotta keep rolling around. Zwarte stem is ik Johan of is Ja, dat zelf? ja, nee, Johan, ja. Smoking that old Zo, dat jou niet de vrijheid lost key. om echt met de meesten te boetsen en mijn eigen tempo bepalen. En Handful to come on round. Hekken scoort gewoon die bassdrum en zo, maar dit werkt toch beter. En het is extra, de jongen daar gaat altijd al een prutten en wie, Jack dit, Jack dat, ja maar Johan net rijk. Dus het is echt wel mooi dat Johan zien laten kennen dat er multi-instrumenten is. Ja. Ja, dat Johan met zijn raam ook weg hebben. Die moet ook waardering aan, die moet er ook lol in gaan. Is dat belangrijk? Ja, dat is een Voor mij, belangrijk. omdat daar in best verdorst om hem ik mooi genieten, nee, mooi in de spotlight te zetten. Ja, wees, we Ja? bouwen dit maar eens bij het op. Het draait net alleen om mij. Zo, het draagt mijn naam. Hè? Jack Bottleneck is de naam van mijn bedrijf, zeg maar. En dat is wat het product was. En dat is wat, nee, je weet wat, ontaard. Ik ben nog maar heel kwaad dat een bottleneck, want ik denk dan nog een flessenhals, maar dat is ik dit, hè? Is dat deze vinger? Ja, maar dat is eigenlijk Dit is de flessenhals, hè. bottleneck. Ja, ik hou hem altijd om mijn pink, maar Ja? ik straks, we ben een nacht nog lang naar terug. Nee, dat was nou een soort van mijn spelen. Want ik ben mijn eigen bottleneck kwijt, dus ik heb een slide zien bij de muziekwinkel Kart in Haas. Ja. Ja, ik denk straks in de nacht, dan kan ik wel even wat nee snarkens vast op mijn gitaar zetten voor het weekend. Ja. Dat zou ik eigenlijk thuis doen. Ja. Maar ik denk dat je wel mooi een tijd opvullen, ik heb even over de gitaar praten. Ja. Zo dan kun je dan de slide wel even jaren letten. Om de tijd maar een beetje nuttig door te Ja, brengen. nou, ik Ja. heb helemaal wat. Maar. Ik doe even de warmte tegen, dan gaan we hier aan ook in mee. Zo, het is eigenlijk uitvoering door de slaven, hè? De bottleneck. Oh ja? Ja, klaagliederen, Wat is dat? Wat nou, ja? de klaagliederen van de kartonplukkers of de slaven. Ja. Daar is de blues uit ontstaan, daar weet Ja. er nog geen muziek bij. Maar de slide is toch net alleen nog maar bij de blues, of wel?
Ja, dat zou het wel ontstaan, daar Ja? komt het wel bij. Ze Oh, hier dat is- een klaagliederen en gospels en Ja. er kwam wel wat blues in. Nou, toen had er hier eens een keer een harde gitaar van plantage-eigenaar kregen of je gaat min partelijke C60 een diddly-bow maken. Hier een twaas naar op plankje spant en je maakt muziek. Ja. Dan voelen Maar dat is ze- weer een verhaal, hè? Ja, maar zou het wel echt C60, ontstaan. En dan ja. voelen ze een hartstekende wienfles. Ja. En een van die bluesnegertjes die haalt en die begint op die snaar te glidjen. Ja. En zij is die slideblues weer ontstaan. En dat bestaat nou nog. Ja. Hè, wie doet nou ook op elektrische gitaren. En Ja. ik doe het zelfs wel eens op een banjootje. Lost keys are being found. People throw the window down. Gotta keep moving on. Gotta keep rolling around. I've been smoking that old reefer down. I got lost keys being found. Like a handful of common wine. Ik vind zelf eigenlijk altijd dat bij dit nummer het tempo wat te leeg lijkt. Want we spelen hem tegenwoordig aardig sneller. Maar ja, het is mijn eerste cd'tje, je moet op plastic tevreden zijn. Maar het is alweer meer ontwikkelen sinds toen. Dat verneem ik nou wel. Die jongens zit er heerlijk in. Zei er meer bij Ron Sexton, dan piekt er even. Ik zeg van ja, we houden maar altijd in, we houden altijd eigen contact. Ja, ik was gastmuzikant, gewoon, zei Johan, ik was ja geweldige muzikant, maar we hebben geen contact. Ja, dan moet ik contact hebben. En we gingen om het heden, ze staan gewoon al zo lang om maar heen en we honden maar rond te zien en we begrepen het maar. En dat is echt fijn. Ik moet er net om denken om van 0 af te beginnen, mijn oorpersoon. Nee. Dat griest me, jongen. Ja. Wij dat al tasten, wij ronden maar wennen. Ja. Ja. Hetzelfde als vroeger komst op een nee squal en dan had je groepkenverdeling op het plein bijvoorbeeld. En dan moest je een hele paard wegvinden. Al was het voor huisest. Ja, Ja, dat is wel ook soort dingen. Ja. Ja, dan begint het weer op nul. Dat maakt net, dat griest me, jongen. Ik vind het wel mooi. Waarom vinden... Ik ga waarschijnlijk geen muzikant weer, hè? Nee. Ja, hier zijn. Ja. Ik vind het... Ik ben geen muziekrecensent, net, dus ik kan het nooit precies beoordelen. Maar dus ik kan alleen maar op in gevoel aan. En dan denk ik, had ik dit jaar en dan hoorde dingen van dat jaar, denk ik van, goh, ik vind het echt mooi. En ik snap echt goed dat mensen het waarderen en mooi vinden, omdat het iets heel erg authentieks had natuurlijk, hoe is dat jongst. En het komt heel erg uit jezelf uit. Maar het is net vernijend of origineel. Nee, het Nee. is gewoon, het is traditioneel met wat moderne cruisen, maar ik denk ook wat een eigen sound heeft. Ik denk dat dat het is. Ja, maar dat Die is eigenlijk heerse mijn stem. vraag. Ik zit nou natuurlijk nog een lang lulverhaal door. Maar eigenlijk is mijn vraag van waarom, wat maakt het eigenlijk bijzonder of specifiek? Ik weet het niet, dat maakt Norma bepalen. Ja, maar wat zou je dan over dan? Ja, rauw, authentiek, zeiden ze. Maar ja, wat moet ik daar zelf van zeggen? Maar wat voegt het daar aan het spectrum van blues of Americana? Of... Ik weet het weer niet. Ik doe eigenlijk hetzelfde als toen doet. Ik doe puur mijn gevoel. Ik vind het gewoon heerlijk om te doen en ik denk net technisch. Of, Nee, wat dat dan gaat, ga ik er heel blanco in op. Wat schreeuwen recensenten nu in plaat? Nou, ik ga hier wel wat recensies bij me. Maar dat is wel de holle dromen natuurlijk. Nee, Want nee, die eerste, nee. die Nee, eerste recensie, wat wie Ik dat? laat je er altijd om. Ja? Echt weer, ja, dat is ik. Daar loopt niks van. Daar loopt niks van. Daar ben je helemaal bezig. En Nee, dat ja, is zie je. spannend. En dan komt er een keer bij die zegt, Jack, ik ga hier een eerste recensie voor jou. Ja, maar ik weet de eerste net meer. Nee? Want de ene op de oren weer. Het weer in bam, bam, bam. Uit België, uit Duitsland, uit Engeland. Uit Ja. Hoe kwamen die recensies bij? En wat schreeuwen die? Nou, zeer lovend. En waarom? Ja, dat weet ik, ja. Origineel, zeiden ze. Rauw, authentiek. Ja. Ik ga ze bij me. Ik moest wat spullen meenemen, maar ik ga een prutje bij me. Dus zo is maar even niet in de bib pakken. Nou, pak er eens hier bij, dan kan ik het niet even staf zo in. Maar ik zei ze altijd, maar ze dogen net. Hè? Ik meisje kom, ik zei die, ik wil op televisie. Ja, die meisje dogen net, jong. Zei ik dan een beetje kijkskeren. Ja, maar waarom doet dat dan? Is dat Nou, ik- zelfbescherming uiteindelijk? Ja, ik denk ook mezelf nou net zo heel serieus nemen.
Ik zal er net op pochen, want ik had altijd dingen. En ik ben eigenlijk ook net vooruit gaan met spelen. En ik had altijd wel op dit niveau spelen kent. Alleen ik kwam net op die ladder. Ik ben nu even tussen die mazen trouw. Want het is gewoon Friesland. Duizenden goede muzikanten, ja. Maar ben je bang dat het net bescheiden genoeg geweest? Nou, het kan heel gauw verkeerd begrepen worden. Dat is me wel opvallen. Ja, dat kan Als dan eens een keer een beetje positief hoe de zaal bent, nou, dan zit het op scherp. Dan pakt het weer de verkeerde kant uit. Maar in wezen, als een timmerman een goede baan had en hij had er hard werken, een mooi huis gebouwd en hij vertelt daarover en hij is daar trots op, dat mij toch. Maar ik mij toch echt trots op mijn werk wezen. Ja. Maar dat doet het haast niet eens plan uit te zeggen. Want dan is het toch wel relativeren. Want zo'n oor misschien maar vinden kennen dat is een blaag best of zo. Ja, maar ik vind zelf ook wel een beetje, daar hoef ik net over op te schapen. Ik hou altijd wel spelen en van mij is dat heel gewoon. Het is wel bijzonder dat ik er nog zo'n aandacht van krijg. Dat vind ik wel heel bijzonder. Maar dan is het net recht uit te zeggen van ik ben gewoon een fantastische muzikant. Nee, want dat denk ik net. Ik ben mensen die bevallen beter dan mij. Maar ja, daar zie je nu wat is beter. De muzikanten waar ik groot fan van ben, die maken mooie muziek door de kunst van het violin. Dat wordt mooi van simpelheid. Ja, als ik muzikanten die drukken 40 akkoorden in een nummer. En dat is dan heel kunstig en heel technisch, maar het doet me niet, het raakt het me niet. Ik vind hoe simpeler, hoe leuker. Nou, hier, dit is dan Jacob Haags, maar... Ja, dat is geen recensie, dat is een interview. Nee, maar er even doorheen, ja. Want ik ben heel prettig kwijtraken. Wie had Brouwen hoor. Wat dan? Ik ben er bij mij thuis. Ah, dat? 2 Jelien. Ja. En het zitten we net een prettig spul voortrekken. Hoe kon dat? De kaart hier met de keten in de vechtstussen. Hoe deed hij dat? We winnen een dag wat voort en de lijn wat kranten op de oorjocht. En ik hier de 6 kaarten voor ik op de oorjocht. Ja. En toen zo'n meneer wel even nog zaalbediening doen. Dus die sleurt die poeder over het gasthal heen. Maar dan ging direct even met de poort op het klikkertje staan. Dus toen vlam mijn past ook in de fik. En toen boven de kastje. En dat sloegen we terug. En dan zag ik aan wie ben. De kaart die lag achter de leuning van de bank de lucht hapen. En hoe gaat dat weer eens keer dan? Want vanzelf. De hele keuken uitbaand en ja, alles zwart rekken. We moesten alles op nee behang, je schilderen, nee keukentje moest erin. Maar er is geen brandweer bij geweest, er is geen melding geweest? Nee, we had zelf blust. Maar ja, gewoon prettig keer. Ja, toen kwam de baan het nog. Ja, Oh, ja. Dus, Dus kreeg ze klem, of niet? ja, ik ben angstig geworden van brouwen. Ja. Nou, hier is een recensie. Dit is al een recensie. Maar wat het precies is, misschien zie ik naar je terug. Nou, dit begint al goed. Zeg Friesland en je denkt meteen aan de Hofstedentocht. Vierliep en kaatsen. Nou, oké. Alle clichés die komen eerst wat lucht. Ja, Maar de naam Johan Venema zal de meesten zeker buiten Friesland helemaal niet zeggen. Mij ook niet. Totdat ik deze week een cd van de zanger-gitarist uit Rinsum mijn geest in handen kreeg. Er is een prachtige naam, Jack Bottelijk aangemeten. Het album begint opwindend. Lekker op met een gruizige stem. Dit is mij te kwaad om hier een serieuze recensie van te maken. zo, dit vond ik heel leuk. Bottleneck komt met zijn band tot alleszins acceptabele uitvoeringen die wel wat meer voorstellen dan een simpel potje jouw helden nadoen. Ja, Jack heeft de blues en veel Amerikaanse dan dit kan een Fries niet worden. Zo, dat vond ik wel leuk. Veel Amerikaanse Dit dan is- dit kan een Fries niet worden. Uit en thuis in de Gelderlander recensie. Jack Bottleneck klinkt als een Amerikaanse rootsartiest die de smaak van whisky en Marlboro's kent. Zweren van alle mensen. In werkelijkheid komt hij uit wat zit er? Persagenten. Dat het Willem betaalt. Het Texas van Noord-Europa, dat is een slogan van Willem. Ja? Die wil maar weer opkomen. De woorden binnen Texas van... De Texas van Texas Europa. van de Friese hè? wouden. Ja. Van Noord-Europa. Nou, hier ook waar. Mogen dan zijn Jack Bottleneck heeft de goede man een flinke dosis Texaans bloed in zich gegoten gekregen. Man, ik ga nog nooit verder was dan Duitsland. Maar dan valt hij de bek voor eens even. Dan denk ik van, ze ben gek. Ja, wij. Soms is de wereld verwarrender dan mogelijk. Wie het album Lost and Found van Jack Bottleneck in handen krijgt, ruikt nog net niet de droge dampen van de zuidelijke staten. Uitgestrekte, maar ja, de meesten heel vaak denken ze echt dat ik een Amerikaan ben.
Nou, ze zegt er iemand bij. Zet die Ja, bril dat eens op. zo. Zet die bril eens op. Een mooi 90 cent briltje van Aggie. Een heel cent? Nou, ik ben wel een Amerikaan voor die. En die versliet ik bij bosjes. Echt Ik waar? ben- Ja, ik ben ze altijd kwijt. Nou, hier, waar hier, een white room. Nou, wat liet zo'n gelijk. Ben ik al wat kippig, jong. Maar ze mijn lijstbril even aan? We hebben beide over de 40, dat is een Ja, kleine. ja. Ja, waar dat, hè? Ruikt naar droge dampen van zuidelijke staten. Een kraakstoel op een veranda. Moet je snakken naar whisky en... Maar dat is natuurlijk ook precies het beeld wat je oproopt. Ik zou man inderdaad, maar op zo'n veranda. Ja, maar dat is wat het ergens publiek in ervan maken had, hè? Louisiana of zo. Maar had je zelf dat beeld net? Was het... Nee, ik speel hier gewoon wat ik altijd graag spelen wil Ja. hebben. Ja. De luister ik als baas kijk al naar zo'n Maar krijg muziek. je geen beelding, geen voorstellingen daarbij als dan speel je best of niet? Nee, hè? Nee. Nee? Wat zit er in hol tijdens het spelen? Kist dat... Nou, bijvoorbeeld Tango Till the Soul, dan kijk ik, dan denk ik even waarom nee. Zo'n momentje had dus met me verzwaren en tros zetten, joh, tros zetten. Ja, dat had ik dan blik ik even maar waarom daarheen. Nou ja, no way, ja, hetzelfde. Ain't no way I'm gonna put my foot in there in the big black pool I've been dreaming about. Trap je er net waar in, trap je er net. Ik link het tron naar mijn eigen leven, zeg maar. Maar ik zit net te fantaseren hoe het in Amerika klinken zou, wat weet ik het. Nee, Maar absoluut niet. daar best dat spelen en als dan even waarom denken, gaat dat dan in woorden of in flarden of in beelden? Beide, Wat gebeurt er beide daar wel. als dat spelen best? Ik kreeg wel eens een geur in de neus, ik kreeg een gevoel, ik kreeg een smaakje, ik zie ook beelden waarom. Ja, vielen vooral vielen. En zo had ik eigenlijk ook altijd alles die aan, dat ik een raar gevoel in de buik kreeg en dan weet ik wel, nee, net om begin joh, net doen. De buik zei het net doen, luister je er nog maar naar en in de regel is het echt zo, ja? Praat hoor ik in jezelf? Ja. Ja, dat dacht ik wel. En hier krijg ik me Willem hoor, want ik betrap Willem er straks ook op. En Willem doet het echt. Ja? Ja, ik sta bij de wc gewoon met een liep. Ja, of het in een hond praten, doe ik ook een hele praten. Ik heb heel gesprek met de hond. Betrap je me er zelf ook wel zo, dan zeg ik, verdomme Lise, ik kreeg geen ziel, laat u raad wel. Dan zeg ik samen wat weer zo, maar dan ben ik zo druk in de holle. En dan is er al uitvakkerd. Ja. Ja, dan denk ik naartoe raad denk ik. Ik ben er ook nog op bij. Ja, kwaaltje erbij, dan maak ik er niks meer uit. Nee. Zit Vicky stoken? Ja, ze Vicky. Had die ultieme recensie nou al... Nee, jong, want ik vind ze eigenlijk gewoon grappig. Ja. Ik hecht er net zo volle waarde aan. Ja. Het is wel leuk dat ze positief worden door, maar het is ook maar een berichtje. Hè? Ja. Meer is het ook niet. Ja. En let eens eerlijk waren, zoals... Ja, dat zou het dan wel, Johan. Maar dat is nou, uiteindelijk is dat natuurlijk wel heel belangrijk van wat hij de komende jaren te wachten Ja, zit. oké, maar Je kan alles wel dit stikken ben dan de wel eerste en ze zijn allemaal super positief, dus ik vind ze allemaal gewoon geweldig. Hè? En dan proberen ze het wel eens te beginnen van, nou, is het nou wij? Nou, ik wist, ja, is dat nou echt zo? Is mijn uitspraak echt zo goed hebben? Nou, ik heb wel eens horen Friese muzikanten en dan typen ze onder de berichtjes, eerst maar een cursus Engels. Ja, dat is die Hè, erbij. zo. En nou, dat hij ik gelukkig want nou dan nog net hoor, maar Nee. ik was een mijn uitspraak en dat krijgt hij in dat oppikt en die schreeuwt er een recensie hoe, ja, dan slaat het me om mijn kont. Had de bot in best verdiend voor dat Engels of net? Nee, echt net. Nee? Nee, vroeger wist ik het niet. Zo'n jonkje wie kwam je zusters met Springsteen om en dan dat noemen we bijvoorbeeld een leuk voorbeeld. The Price You Pay. Ken ik dat? Ja, en dan Van Springsteen? Prijs You Pay, de Prijs You Pay. En wie ging er hier zo naar? Ja. En dan begin je op die manier met Engels te komen. En ja, daar zit ik wel een flater tussen. Ja. Tuurlijk. Had iedereen, denk ik. Als het maar echt klinkt. Ja, maar ik weet wel, Engels jongen is makkelijker dan een gesprek in het Engels. Ja, want het is wel instudeerd en dan leest hij wel een beetje op. En, maar dat ik in een stadskar bij me en ben, hey mate Jack, I want to smoke some reefer, bla bla bla. Dan gaat het wel heel snel, ja. Dan moet ik wel echt nadenken van hoe zit ik mijn volgende zin even formuleren, weet je wel. Ja. Dat is toch alles. Ja. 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 Dat is ook nooit in het Nederlands en in het Fries. Jawel, Ja? jawel. Maar dit is gewoon de Jack Bollenack-lijn, maar ik ga mijn eigen plezier ook. Ik speel hier thuis ook wel een stukje Neil Diamond bijvoorbeeld.
En Maar die is ook net in het Fries, hè? Nee, maar een andere stijl. En, Ja. en ik heb dus ik wel eens een Fries versje van mezelf en gewoon voor eigen genot. Ja, ja. Ik vind bijvoorbeeld versjes van Sietse van der Werf vind ik prachtig om te doen. Bijvoorbeeld Jest. Dat vind ik heel mooi. En ik heb wel eens, maar daar ben ik al wel mee opgehouden, maar Franse noemers. Ja, ja. Vind ik geweldig. Ja. Hoe hier trekken met Adamo. Hoe Ja, permit moest je, prachtig die klank en Ja. dat gevoel wat Ja. het me houdt. En, maar om nou naar weer een vreemde taal te beginnen, maar dan begin ik weer een vreemd instrument. Ja? Dus dan ben ik nou weer met bluegrass viool bezig. Viool. Ja, dat vind ik geweldig. Maar ik wil hem net, ik wil hem op een jaar moeten lezen, echt de fiddle. En binnen de akkoordengrepen zeg maar vergelijkbaar met gitaar? Of? Nee, het is een beetje te vergelijken met mandoline. Oké. Alleen dat doe je dus met de strikstak in plaats van met plektrum. Maar de grepen zijn vergelijkbaar. Ja, je weet, maar dan pak je op een viool net echt akkoorden. En met meer lassen hing je blauw in de toon, maar die komen wel weer uit die grepen in. Ja. Ben wel weer gebaseerd op die grepen, zeg maar. Het is dezelfde stemming. Ja, en een basgitaar, een viool en mandoline is eigenlijk een basgitaar op zijn kop. Oh ja? Ja, dat zijn al van die weetjes, daar komt later achter. Ja, en een banjo is eigenlijk gewoon de eerste snaren van een gitaar in IPG-stemming. Ja, dus als je anders kocht je in IPG op een gitaar spelen haast zo nou en dan. En dan kreeg je dan zo'n 5 snaren banjo bij. Dan denk ik, hé, ik snap het echt nog weer hoor. Het is gewoon hetzelfde als op gitaar. En dan, ja, dus het lijkt het meer als dat het is. Wat spelen ze dan al een keer dan? Ja, wat speel ik net op de... Nee, maar wat voor instrumenten? Gitaar, mandoline, van alles wel een beetje. Gitaar, mandoline, banjo, viool ben ik mee bezig, piano, mondharmonica, drums, ukulele. Wat is er nog meer? Van alles. Dat was zeer raar, hoor in ieder geval. Dat ik wat met snaren zo, dan wil ik er wel wat uithalen kennen. Dus dan ben ik toen mijn piano begonnen. Ik denk van, nou, ik ken nog al die bluesschema's op een hoorinstrument, ken ik wel. Dus dan denk je op een piano gewoon achter de maar om. Ja. En dan luistert die 6 snaren, die luistert achter de maar om. Ja. En dan denk ik, nou, daar is het basje, daar het solootje. En Ja. dan staat er gewoon, dus dan kiest de boogie ook al. Ja. Ja, het gaat nog net vloeiend, maar ik snap wel wat ik doe. En dan haak ik het in een instrument terug en denk ik, nou, dan moet dat op het hoorinstrument ook kennen. En dan brengt hij daar even en daar wat de kapen hoor. En dan halen ze daar ook al weer wat uit. En zo blijft het leuk. Ja, dat is maar correct, dat is net zo moeilijk. Maar ik ga hier bezig met mijn gitaar in mijn handen en ik ken het net. Nee, maar doe hast wat talent voor oren dingen. Die hij misschien doe ik bijvoorbeeld heel goed afwasje. Ja toch? Ja. Ja, dank je. Hier knap ik van op. En ik kan heel goed, Doos is pikje stoken. en ik kan heel goed saus doen. Dit is een mooie kneuk. Nou, dat even. Dan pak ik mijn viewer. Hoe laat hebben we het eigenlijk, Bart? Wat hè? Hoe laat hebben we het eigenlijk? Hoe laat? Ja, hoe laat hebben we het al? Geen idee. Weet je? 4 uur halve. Hoe blijkt ze maar zeggen dat ik hoor? Ja, Lisa.
is ik maar wat zo. Dit vind ik een prankje. Lukt het? Ja, ik kan ik liggen goed stijl bij Bongeliaan, maar waar wat naar binnen, zo nee. Wow. Ik het wel heel goed roken, hè, dat je wie het west had. Ja, het is damp, hè? Ja, het begint te roken. Ja. Schimmel, denk ik. Schande. Maar de cameraman ik net eens even een bakje of zo had. Het is mij geïnstrueerd dat ik mij daar niks van onlopen mag. Oh, nee, iedereen had zijn taakje of zo. Ja, Haha, fikken. maak vuur. Gaan we doen. Wat had je voor goed trouwens? Lampolie, Oké. volgens mij. Om er even nog in te spijzen en dan Ja. is het zo gewoon. Ik moet even wat licht niet van in de studio. Kom, zij, hè? Jo, zo is mijn laatste prutje te bakken, ik mijn hem wollen. Ja. Nou, dit valt in aan het tap. Ietsje meer op. Nou, dit valt hier nog net af. Zo dan. Lukt dat? Ja, valt hier nog net aan. Dat is best een piel in je. Hoe doet dat dan? Ik ga daar wat lampenolie op gooien. Ja? Nou, dan hier kiest rek het een beetje op en ik denk dan gooi ik deze eraan bij. Ja. Dat is het plan eigenlijk geworden. Oké. Maar het woeit wel aardig. Ach, jongen. Ja, mijn ondersteker valt in aan taai, hè? Nee, hè? Ik denk dan steek ik eerst een lamp komen. Maar je bekend ik zat dan. Dan rent dan die olie er net uit. Ja, nou, des te meer olie hebben we dan. Nou? Ja, dat weet ik niet. Als ik gewoon veel te meer lampolie opgooit, ja. Ja, maar ik wil je mij net op kast niet aan, hoor. Denk om Ja, doe maar. maar. Hoppakee. Hop. Daar gaat het. Daar gaat het. Hop. Zo, dat bedoel ik nog. Dat gaat net goed. Nou, kom op. Zo moeilijk moet het dan werden. Olie met eerst een hit weer, hè? Ja, gebeurt wat. Nou, Kijk, hier gaat wel ons een hele plassen. dit is helemaal geen lampolie, dit is gewoon water. Nou, daar Volgens ik mij. haal alles tacht van. Het is net zo heel brandbaar. Nee. Ja, Ja, dat komt er al. Hoppa. Goed verdomme, maar wat piekwaardig. Ik heb ook al vikjes stoken. Ja, joh. Kijk eens. Hoppatee.
Ben ik nou slagen van mijn vind- cursus woordpiek? Ik vind van wel. Oké. Dan mag dat orde direct ouwe heen gooien, want anders ben je aan met de led. Oh, zo lekker warm al. Lekker leuk. Dit vindt toch elke man mooi. Ja. Fikje stoken. Ik denk een soort vrouwen stiekem mee, hè? Ja, denk ik wel. Zo lekker rieten hoornen, wel eens wat ieltjes vangen en dan zelfs zo'n oud rikton achterhuis van de olievet, weet je wel. Ja. Nou, dat de hele tijd erbij zitten, een Mooi, hè? gitaarke, borreltje, hapje, ieltje prillen. En stjonken? Ja, nou, lekker roken juist. Dat vind ik lekker roken, ja. Hey, wat drinken we? Wat gaan we doen? Ja, de is de baas, zien we al praat. Doe me ook dan mee drinken wat worst, maar ik maak nog maar even watje met bier. Wordt het fris of koffie of thee? Of water? Ik maak eigenlijk nog wel een bakje koffie, ja. Krijgt. Dat weer wel een lekker bakje. Best. Toch wel, hè? Jawel. Zie die fakkels? Oh, dat zelf nog zeggen. Die fakkels moet ik even nog, hè? Ja. Oh, nou ren ik weer maar in check voor, sorry. Oh, komt hier vanzelf, Zeg ik hè? meer maar gewoon in een koolboezer doen? Ja, ja. Hast hij daar? Oh ja, daar. Zo. Daar ergens. Ik kan net zo'n grote kont, dus de boes is ook net zo'n grote. Ah, wild boys. Jack goes wild. Dat kan ze al, of niet? Hoeveel zoeker maar erin? Ja, gewoon hier. Hier is kap. Ja. Oh, ik draai ding waarom. Toch maar, rommel waarom aan de hand. Ging dat wel vlekken?
Oh god, ja, je bent een beestje. Laat het toe hier. Wat is het voor beestje? Als je te pakken? Ja, ik zie ook dat. Een zilveren, doorzichtige Ja. springdingetje. Ja. Dodelijk mensen. Ja, bieten ze. Nee, ik heb geen idee. Nee, ze bieden net. Oh, ik wil wel eens een beet krijgen hier. We hadden wedstrijd zo'n keer aan de taal. Ja, leuk hè? Ja. Ik ga de olie al even van de hand een worstje in het water. Echt een man dat het al in zongen. Ja, dat is zo. Ja, dat leer je toch had je. Hoeveel olie als dat erin gooit? De hele bak in de baan. Ja, Maar dat leer je toch in het eerst? Dat je, als je geen wetter in de buurt had, dat je hand met zoon en moeder was kennen? oh, dat kan maar zo. Ja, Als er dat wel iets vroeger in ook zat. was die. Nee, ik ga net iets Nee? zien. Ik ben van de laatste lichting dienstplichtigen. Ja. Hè, maar ik ben buitengewoon dienstplichtig. Ze hier al genoeg. Ja. Dat had mijn redding geweest. Ja, Was is er die- geen zin in? Wat zei je? Is er geen zin in? Nee, toen net. Want toen zit ik al in die troep. Hè? Oh. Toen ging het al En daar was net op Alkewit? Nee, nee. Fysiek weer sterker nog. Ja, ja, ik ben goed zoon. Ja. Maar je ging blijkbaar genoeg. Hm. Maar je zijn er wel bij in de oorlogstijd kunnen we die oproepen, want dat is buitengewoon dienstplichtig. Ja. Zo en ik weer die enige jongen thuis. Hè. Vroeger, ik ga echt mazzel houden, dus ik echt man. Hm. Ja, toen die enige jongen thuis, dan moest het niet juist. Ja. Ja. En hoe nou zo, de broederdienst? Ja, maar dan moest je 3 of 4 broers of zo boven je, hè? Dat wie net zo makkelijk. Nee. Ik geloof, als de 4e broer was of zo, dan, of de 3e of de 4e broer was, dan mocht het vrij. Ja. Ja. Ja, zo dat hier in mijn doen. Ja? Ja, Ja, ja. dus staan daar die dan 1 famke en 2 jongens. Hm. 1 van mijn neven hier dat ook. Maar ja, die ene die woerde die graag beroepsmilitair worden, weet ik nog wel. Want mijn paken wie altijd sergeant-major bij de luchtmacht. Ja. Mijn paken wie zijn grote voorbeeld was, dus die had ik nog eens kort in het West. Ja. En mijn nichtje had vrijwillig, die had nog beroepswijs, die had Ja. nog corporaalopleiding dienen. En, Ja. nou, dat vind ik wel stoer van Famke. Ja. Die is sowieso een heel stoer Famke vroeger. Wie ik het eerste Famke in de waren mijn herenbrommer. Mijn Honda MT en Sweeter opvoerd. Honda MT, dat weer in. Ja, waar in 80 het summum van. Er is de MB's en er is de MT's. Ja, ja. En een beetje jongen die hier een MB en als je echt stoer wint, dan komt een MT. En is het ook een MTX volgens mij? Ja, dat net? vond ik niks hoor. Dat zijn de waken waterkoeling dingen. daar hiek ik niks mee. Nee, ik hier een MT. Ja. Mijn 80cc blokje, dat ding. En is het ook een dames Honda, toch? Hoe je het hier weer? Ja, dan weer een PX hier dat. Een Honda PX volgens mij. Oh, dat zou ik wel kennen, dat Ja. weet ik net Ja, niet. voor mij wel. Dat weet ik net niet. Ja. En die in de Duitse blokken eronder, hè? Dat vlagen van die. Prachtig. Dat is toch wel de mooiste tijd van een jongen, denk ik. De brommerketting. Ik heb nooit brommer horen. Nou, en hier die de wereld hier, hè? Ja. Hier komt in Oren de Warpen, hè? Op Orenstreethoek misschien wat de jeugd hier. Kom je van de de Famkes, samen hè? niet in Veenwouden te lonen? Nou, ik neem hem maar. Dat Ja. weet al leuker dan Zwitser. Ja, we eerst op sneeuw even om een paar noos maar harden, hè? Naar de camping en met de Famkes hier. En, Ja. of even op Brommerken naar Makkum. Hè? Nou, Dat weer een hele giesel Ja. uit de Moordwaai. Vergeleken met daarvoor al, want het wereldje weer iets. Toen gingen ze wat in het park om of op een streethoek en daar klikte de jeugd wat. Ja. En in hier best mobiel en komst in de eerste wereld te verkennen. Moest dat ik graag? Moest Ja. dat waar uit? Ja, het wordt me veel te lang voor ik 16 weer. Ik ben 16 week, maar dat zie ik vroeger altijd op 12 weer. Omdat het brommer aan moest, omdat dat Ja, omdat ik het moet dat waar brommer uit hier, ik moest. moet de wereld in, ja. Ja, hè? En nu achteraan, hè, dan ben we hier in de 40 en dan denk ik van... Nou, dat skoftje van 16 naar 42 aan, dat weer nog sneller voorbij als van 13 naar 16. Ja. Hè, en Ja. poep en skate is poef. Ja. Niet een best een hard mannetje. Maar dan ben je natuurlijk ook net elke dag lekker bewust geweest tussen de 16 en 0. In Waas, die al hier in Waas. Ik wil goede tijden. Het is net altijd alleen nog maar volledig kut was. Leef je in een permanente waas in slechte periodes? Of Ja, binnen het ja. alleen de roesoeren, zeg maar, en Nee. daartussenin? Nee, toen had de roes en toen had de bekomst en het spiet en ellende en het brakkerapen. Ekkel had geen centen om wat te broeken en toen best net onder invloed. Zei. Maar ja, dan was de rat zo en alweer op om je van die vorige mensen slagen. Hè? Dan ben je altijd wel bezig. Ja.
Ja. We bleef ook dat gewoon, ja, dat voelde we in de eitaak, joh. Wie echt een eitaak. Daar ben je de burg van. Ja. Nog los van alle andere ellende. Maar alleen nog al dat ben je de burg van. Ik had een keer gepresteerd om mijn gitaarversterker 2 keer te verkeerpen op dezelfde dag en waarom te keerpen. Hè? En op laatst week hem kwijt. Toen ging het zo 4, toen kon ik hem echt net wel waarom bemachtig weer. Toen week ik hem kwijt. Ja. Maar een gitaarversterker verkeerpje, dat is... hoe belangrijk was de gitaar toen voor jou? Echt belangrijk. Maar ik speel toch net prut elektrisch en zaken. Dan ik versterker maar. En is een gitaarverkeerpje kennen? Ik heb wel gitaren verkocht. Ja? Jawel. Voor de drugs? Ja, om een prut spul kwijt te raken. Dus dan wist zelf Sofia dat zijn passie. Daarvoor staat er gewoon Ja, op banen kost. Ja, toen kon ik het net met bouwwerken. Nee. Toen moest ik dingen uit de kast loeken. Hè? Zo gitaren verkeerd. Ja. Mijn hele eerste LP. En is dat dan een samen. extra drompel? Dat je denkt van ja jeetje, maar die gitaar is toch iets... Daar is natuurlijk ook wat in kwijt in die muziek. Ja, maar het moest. Anders kon ik het hier van buiten al komen. Nee. Hè, ik moest eerst wat petrakjes af vlak overheen komen. Ja, dat ben in de uitdaging, jongen. Als ik net zeggen dat junkies leuk ben, dan ben ik met 24 uur na het bezig. Ja. Ja, dit is echt nou lekker, jongens, zo'n lid cupje. Niet nog nooit hoor. Nee hè? Nee, best lekker. Goed spul. Smaakt het ermee naar koffie. Krijg daar een anje van me. Best. Hé, wat is dat? Is dat nou de scène daar? Dat Of is de moana bedoel dat ik? is het volle moana. Dat is de opkomende volle moana. Bijna een Caribische oranje kleur, hè? Ja. Maar die wat van die bossa nova muziek bij haar. Ja. Of zo. Ja. Van de mooie donkere vrouw die dit dus wat cocktailtjes brengen en zo. Wie mooi wat verwend zetten. Daar is ook geen ijsnoom in stellen waar ik net van wagen. Hè? Ik wil best een cocktail van die brengen, Ja, maar maar ik net je net niet iets eruit- een jurkje in. Nou, dat vind ik wel een beetje sneu. Partypoeper. Zit ik niet een feestje te verstieren. Mooi is dat. Ik mis iets oors. Wat? Nou, wat denkst? Ik weet het net. Kampvuur, Ja, Soel, Semmerioen. ja, het mooie waar, bedoelt. Wat mist? Nou, wat denkst? Bier. Nee. Hm. Geen bier en geen vrouwen. Die houden wij moeten beschouwen, want die krijgen we het dan net. Oké, wat missen we nou dan? Nou, kampvuur, Soel, Barbecue? Semmerioen. Help me even. Het begint met een G en het eindigt op gitaar. Oh, gitaar! Oh, oh. Dat is Ja, toch... joh. Ik heb nooit net zo'n kampvuurgitarist geweest, ja? Nee? Nee, maar kunnen we allemaal even doen. Ik kan wel een stukje spelen. Wie dat vroeger net de manier om famkes te versieren? Maar die Nee, gitaar. nee, dat Nee? nee, dat die eigenlijk wat tijd verschieten. Toch? Dan zit iedereen erbij, dan is het na de komen. Ja, Moest maar het de famkes apart houden. het is toch ultiem scoren bij de dames als je op een Semmerioen de gitaar bij het kampvuur pakt. Hè? Nou, ze hadden onderzoeken naar die, hè. Er zijn dus ook kerels die kunnen het eens gitaar spelen, die gaan gewoon thuis op een paard met een lege gitaarkoffer. Maar dat lukt vrouw, jongen. Is het echt? Ja, en wie ik het laatste met mijn man hoe de spelen mondharmonica. Ja, zei ik had ook wel eens bezorgd, maar Ja. toen ben ik weinig respect als een mondharmonica de waskers. Dus die iedereen een gitaarkoffer. Nee, maar wie, er zijn onderzoeken, er zijn kerels die Echt, gaan ja? gewoon thuis echt op staat met een gitaarkoffer. Huh? Want dat doet het schijnbaar goed bij de vrouw. Die. Volgens mij is dat gevaarlijk spel spelen. Maar als je dan een chance krijgt Ja, en dan mag je ergens op een of ander moment de bekender is waarvan die koffer is leeg. ja, letten ze even jaren dan. Ja. Ja. Dan is het er al mooi voor. En dan, ach, dat is zo jammer. Nou. Maar nou die staat net, morning gitaar. Ja, natuurlijk was het een beetje interessant. Die, nou, bijvoorbeeld vroeger hier we naar zo'n mooi zwembad. Je vindt waarden, dan weer het tussen dan wat en vindt waarden en dan weer het zwart van fietsers op fietspaard. Zijn jeugd die er naar je zanje staan, het zwembad. Ja. Nou, dan weer gewoon, die zitten dan in een klikje en dan die in een klikje in een radio en dan hoor een klikje wie aan het voetballen. En, Ja. nou ja, en ik ben altijd in mijn lood met de gitaar in dat Ja. klikje. Wie Ja. maar we hebben altijd wel meer gitaristen om ons heen. We zitten altijd met 12 twee gitaren wel. Ja. En zo heb ik het spelen en ik wel leerd. Ervaring uitwisselen. En van maar als je dat is leuk aan de muziek. Je komt met mensen in aanraking en dan leert er wat van. Ja.
Ik ben naar mijn tredje, zie ik naaks op Zigeunerkamp in Grijns. Daar heb ik mijn eerste bluestonjaars geleerd van de Ja? studentjes. Ja. Die Hoe waren- kwam het toch in Greens te lonen dan? nou, met een beetje een beruchte jongen bij ons uit dan waar, die wil ouder. En zoals ik zei, ik vond alles interessant, dus ik hield voor mij de nacht in. Ja, ik een beetje ouder, denk ik. Ik hier is 14, want ik zit een week al aan het werk. Hè? Mhm. Ik was al in de paardenbakerij. Ik moest nou 15 werken, toen stond ik al in de paardenbakerij. Ja, toen wist ik al opholden met squallen of Ja, ik heb leerpletten. vaarding 15. Ja. Ze kon mijn tand op squalen houden. Omdat ze dat net woest? Of omdat zij, ik bedoel, omdat ze misdroeg is? Of omdat... Nee, dat net. Maar nou, ten eerste net een zitten daar. Ja. En ik vond het net interessant. De dingen die ik leuk vond, die kon ik daar net aan. Hm. Ik wil bijvoorbeeld ook graag instrumentenbouwer. Nou, dan moest ik maar in de timmerklas zijn. Maar dat waren net, want weet je hoe dat krijg je hier. Maar dan moest ik maar een hobbelhindermeidje weer. Ik zei, wat had dit nog met verfijnde timmer in moeten staan? Dat hier niks met me hoor. Muziekles. Muziekles, muzikaal weer. Nee. Nou, dat weer de lalder van mij, ja. Ja, maar het leukste is, dus de jongste jongen had ik bij hem op squalen zetten. En die liet hem wat muziek van me. Ja, dit is mooi, wie is dit? Nou, dat is Jo Venemans. Dus iets, want Jo vroeger voor zijn dat er muzikaal weer. En dat er hem nooit met mijn muziek bemoeien moest. Maar- Ja, maar dat begon... Maar ik laat je erom, maar ik kan me voorstellen dat hij dat ontzettend ja, dat iets de kop indrukt. we kwamen op een legere squal al. Dan gingen we van die voorstellingen, vestjes van kinderen voor kinderen met de hele klasse doen. En dan mocht ik net meisjongen, want er hoorde bij zijn nog een bronstem hier. Ja. Dus ik moest op een gong zetten, kleurplaat. En ik ben de enige die het alle teksten niet te horen. Ik weet het nog, ik ken die zo hard dat we van kinderen voor kinderen opbrengen. Ik weet hem nog, ik hier echt niet wijs niet. Hoe heet hij? Ik ken hem net. Gemopper, gemekker, gezanneke, gezet, dat is bij ons thuis elke morgen strak gezet. Nou, dan kijk ik nog wel even terug in. En die haast Die had toen nou weer helemaal in nog de hollen. holle leert, maar dan mochten ze hem net jongen. Dat die derde klas legere squalas zo. Ja. En ik moest op een gong zetten, mijn kleurplaat. Maar had je voordeel, ik weet, ik kan heel netjes tussen de lijntjes kleuren iets in wel. Maar daarna kwam er nog een leraar die zei, je bent aan muzikaal. Dat wie op LDS. En dan En toch maakte hij dat op dat moment. Hoe kwam dat binnen? Ik voelde me net op mijn plak. Toen ik zoiets van... Nee, maar dat feit dat zo'n dat zei, wat doet dat mooi? Want hoe Ja, stond dat- al? dat- Ik dat neem maar drukte dat is me- ergens al wel het idee hiest van misschien wil ik wel muzikant worden of zo. Nee. Nou, het pakte de verkeerde kant uit. Hier hoopt dat ik ophoorde zonder mijn muziek, maar ik hoorde op met kwalen. En ik ging aan het werk en ik had gewoon nee gitaar. Ja. Nee, ik had me net van mijn paard slaan laten. Maar Nee. natuurlijk vies hij wel lullig. Ja. Maar dan was dat gerade man. Ja. En die man die wilde dit. Ik wie hem met ons en dat hij is burgers. Nee? Nee. En ik zie het vol viewer. Ik wil elk instrument bespelen kennen. Ja. Vader hier op LTS. Muziekleraar. Ja, dat kon op school niks worden. En toen in plaats van een lende maar naar een internaat, Ekinga, Appelskeer. Dus daar kreeg ik mijn eerste echte eigen gitaar van mijn zwager, want die kreeg uit Tjenst bij en die hier dan al gitaar gekocht. En als ik dan dus bij mijn zuster slipt of zo, dan zie ik altijd op de ding om te jengelen. En toen had Rijtse, mijn zwager, die had hem daar in Appelskeer gebracht, van dan had er een wat. En toen leerde ik de eerste loopjes van die jongen, die hier alleen nog maar een tomme en vinger. Maar dit was een grote teen en dit was een middelste teen. Die jongen hier helemaal niks om de handen. Dus dan had ze hem 12 jaar op een hoorn zetten en hij was bassist. Dus hij leerde me deze techniek. Zo. Ja. En de eerste basloopjes van Iron Maiden, dat zou het hebben. Dat was de eerste ding die ik speelde koer. En toen was ik al redelijk gauw uit het internaat bij, dan moest ik op een horen squallen. Ben ik van ellende ben ik naar de bakersvak in. En op een gegeven moment stuurde ik, wat maak je? Ik woon werk. Ik heb tas op schouder en die uurtjes ga je inhalen. Zei ik. Ik dacht het niet. Ik zei, ik ben morgen aan het werk. En ik ben thuisgekomen, ben op een fiets naar Dakum gegaan. En een uur later ging ik werk. En dan had ik toen een heel jaar les. Dat weer bij die pottenbakker. Pottenbakkerij. Ja. En daar had ik mijn brommer vertjennen en mijn eerste nieuwe gitaar. En, Wat voor gitaar wie dat? een Marina. En wie toen 485 goenen.
En mijn leen wie 480 doen, maandleen. Ja. Dus ik moest er nog 4 euro van de site bij gaan. Maar ik heb hem nog. Ja? Ja, ding had van alles meemaken. Er zit zo volle gaten in, je had brutsen wijst en ik ga er een hele achterkant op zetten. En hier is net met te bespelen, maar ik heb hem nog wel. En die gaat ik nooit meer voor. Die gaat nooit weer voor. Nee, nee daar ga je wat mee hè dan. Had je nog wel eens in de hand? Jawel. Ik ken er nog een paar dingetjes op doen, maar dan stem ik hem in hier per stemming. En dan sliden. Hè? Maar als ik een akkoord pak, dan is er val wel een kraai. Zo Hoe kan dat? Omdat die hals dan steken is of zo? Ja, het brutste meest in die zware hoerkamer, dus die intonatie die knapt net. Ja, Hè? ja. Dus die snaar ben eigenlijk kwatter gewoon, hè? Omdat die gitaar zastjeert. Als je nou met nek nou zien drukt, dan is dat verschil nog groter. Dus er is niks bij mij, ik is nooit wel bij mij. Maar elk doekje en elk gatje en elk krasje zit een verhaal. Man. Maar er komen geen krasjes meer bij, want de spelen ze hem net meer. Nee, hier is mooi voor de heilig. Ja. Zeker zo een gitaar te pakken? Ja, waarom ook niet? Ik kon trouwens ook even te pimmelen in je, Bart. Ja, best joh. Nee, niet doen. Oh, dat was. Oh, wat een ding. Is er nog meer tape op doen als Sibo Homenga?
Het is net spruitkaart, hè? Het is warm haast nog. Ja, gewoon zwoel. Hé, maar wat voor hoeken van Friesland komst u zelf bij? Ik ben geboren in Wommels. En op mijn 8e ben we naar Kolm verhuizen. Dus ik ben net zoveel bij wij. Nee. En op mijn 18e ben ik de provincie gegaan. Toen ben ik naar Zwolle gegaan. Dat is kwalificatie. Daar ben ik op kermiswenning in. En naar Zwolle hebben we nog in Kampen wennen en in Steenwijk. En op mijn 30e ben ik weer omgekomen. Omdat ik een baan kreeg bij Omroep Friesland. En we zijn nu in Rieën bij Friendship. Oh ja, ja. Want wij wonen net weer om naar de Waarden. Nee. Nou ben ik net in Kolm is net echt Waarden. Mijn vrouw komt wel in de Waarden, die komt uit Droegeham. En ik vind het... Nou ja, mijn tijd in Wommels is maar dat we op een of andere manier had ik Wommels en die graaithoeken had ik altijd heel mooi vond. En dus toen gingen we afzoenen we weer om, of moesten we weer om naar Friesland. En toen zei ik van nou, ik zie je leren wat aan die kant van Ljout, aan de westkant van Ljout. Ja. En zo ben we daar lonen gaan. Ja. Dat vind ik wel leuk als dat nog zei, want ik ga er wel eens met Lise over. Ja. En wel zei de gijs keer, nou daar, ik was een kist, groot hoe betaal je? En dan maar de bliksemscherm met de waarde mee komen. Zo, het is wel een beetje zo, ze horen die daar een beetje lieds. Qua, en dan kwamen we in Gaasterlong te spelen. Ja. En dan verneemt toen nog dat het wijzen kan. Ja. We hebben hele leuke vrienden in Cubaat op dienst, staan Ja. er gewoon. Nou, dan komt er de meesten uit Wommels, hoe de Vlier. Ja. En, dat is toch een hele hoge instelling als bus. Ja. Ja. En dan maak Maar ik het is iets heel apart, want wat oordeel wij niet leuke mensen en oordeel wij niet vervelende mensen. In een woord ben je natuurlijk een heel soort heel leuke mensen. Ja, best. Maar op een woorden, ik kan dat ook net precies definiëren wat het is. Maar dat ook net omdat het dan gewoon eigen is. Ja, die komen dan in Cubaat. Nou, we worden niet wezen. Van begin wel een beetje op handen drogen. Ja. Maar zo, wie bent dan maar zo nou en dan. Dus omdat het vriend bent, Denk ik. daar staat dan, ja, dat is Ik ook weet kennen. net, Ja. ik weet net hoe dat... Ja. Ja. Maar het wordt zijn van Misschien laat het ook wel helemaal net aan de waarde, laat het aan u. Ja, ken ik. Maar het valt me wel op, of ik bij Johan in Balk ben ik. Ja. Het is al, je krijgt wat gemoedelijker als Ja. bus. Ja. Elke streek had wel echt zijn eigen typerende dingen. Maar in de woorden hadden we wel fantastische humor natuurlijk. En kist als nergens zo makkelijk, zo volle laat zit denk ik als in de woorden. Ja, wel horen humor. Ja. En ik mij ook wel hoor. Het is wat het is, hè? Het is Ja. heel verdraaid. Nee. Zit ze net om, Ja. nou jongen, Nee. oh, de bek even vind ik Ja. net leuk. Ja. En bij ons op een klaai ben je volle minder direct. Ja. Ben je net zo rustig hoort. Dus elke streek en Gasteland had ik wel zien typische dingen. En ze had elke streek had zijn eigen Ja. karakteristieken of zo. En nou, die ene past misschien beter bij je karakter dan de andere. Maar hoe kan het nou als ik bijvoorbeeld in Balk of in Cubaat of het stekte van de kunstenaars, Ja. beeldhouwers, glaaskunstenaars, dichters, muzikanten, Ja. neem maar op. En dat, Ja. hoe kan dat dan als dat bij ons net is? Ja, bij ons is dan een Gerrit Bredler. Ja, maar die man is op zijn, die is heel creatief. Hij Ja, schildert, absoluut. hij schreeuwt Maar toneelstukken, die hij loopt schreeuwt er muziek. ja. Ja, maar die had Ja. ik in dan waarden vroeger. Oh ja, oh, dat wist ik En, niet. en ik stel me daarvoor, hij is net om een oog naar de klaai verhuizen, denk Nee. ik dan. Nee. Ja, maar misschien kon je hem daar beter ontwikkelen als... maar dat gaat bij u. Volgens mij ergens wordt mensen meer vrotters. Gewoon vrotten. Ik denk dat een heel veel dingen met groenten moeten zijn, hè, met groensoort. Dus de waren, in principe is het zongroen, dus dat Ja. die van oorsprong nooit vruchtbare groen. Dus Dokters. ja. Ja, als de bij u in het dorpen helpen. Dat voornamelijk gewoon eens heid, maar als mij maar ziekte, ja, wat dokters zeiden, dat altijd weer. Ja. Ja, maar ik en mijn zusters hadden wel fouten ondertussen, gewoon op Google en op bezig. De dokter, ja, maar dokter, ho even. Ja. Oh ja, nou, je kan ook wel eens gelijk hebben. Maar dat zou nooit in uw heidje opkomen om een dokter tjen te spelen. Nee. Hè, dat soort dingen. Dus die weer want- wel gezagsgetrouw wat dat betreft. Ja, die is nog van een harde stempel bedoeld. Ja, Dat is ja. er bij ons al wel een beetje meer uit. Ja, ja. Hè, maar een dokter wie een man van ons in Ja. vroeger. Ja. Ik denk dat de groensoort altijd heel bepalend is voor de volksaard van een streek. Zeg maar. Nou, daar haast wel even in, denk ik. Hè? Daar haast wel even Ja. een denkje, denk ik.
Wat zullen we zijn spullen? Ik nou net zijn dat zo de baas best. Oh ja, Frieskiest is straks zoeken, hè? Ik vind het best, maar dan mag het net wel omdat we weer voor op Friesland zitten te werken, hè? Knipst het raam er gewoon uit. Dat materiaal zat daar. Dat is dat ken ik nog van de oude Eric Clapton concerten. Die is die hele jongens op het podium. Ja, hè? Een baanpeukje, ja. Nou, ik wil het heel op mijn gitaar in de bron veel, dan krijg ik net bij. Dus ik moet er al wat om denken. Is dit een mooie neer? Ja? Ja, dan had ik Gibson, hè, jongen, die 42. Dus dat krijg ik nooit bij. Nee, hè? Nou, dat is dus een leuk voorbeeld hoe het van die dienen in het oren hebben kist. Zo, dit is dan mijn eigen vest, het fabriek. Het fabriek sluit die goed. Hier in de moor. Dus hij gaat van bed en hij doet zijn kleren om. Hij eet zijn broodje. De dag is weer begonnen. Dat is het leven. Ja, het leven van een werkende man. Ik heb wel een rammeltje in de gitaar ook. Tussen hoezen vol benauwdens, waar alle hoop haast is verslijnd. Sjoekes heidsteen, droog de hikken. Smargerij. Het fabriek neemt zijn leven, maar hier leven terug van. Dat is het leven, ja het leven van het werkende man. Dat is het leven, ja het leven van het werkende man. En daar ga ik dan een solootje, maar ik kan nooit de mond eromheen. De fabriek sluit die goede hekken gaan weer dicht. Maar ik in een hoes met zweet op haar gezicht. En jongen maar jonkje, ze balen er goed van. Maar dat is het leven, ja het leven van het werkende man. Dat is het leven. Ja, het leven van een werkende man. Dat is het leven. Ja, het leven van een werkende man. En dat is dan Fries.